Een hele goede avond chat en welkom bij weer een nieuwe livestream. Vandaag is het tijd om wat informatie te laten zien aan jullie. Wat Giants heeft gedeeld afgelopen week van Farmcorn, wat super tof is trouwens. Maar allereerst chat, hoe is het met jullie? Wat heb je vandaag gedaan? Laat vooral even wat achter in de chat. Ik ben best wel benieuwd. En waar ik ook benieuwd naar ben, heb jij Farming 22 al gepreorderd? Zo ja, laat het even weten. Heb je wellicht een Collector's Edition of alleen standaard Farming? Dat kan natuurlijk ook. Laat vooral wat weten chat, ik ben best wel benieuwd. Goedenavond en welkom bij weer een nieuwe stream chat. Welkom en leuk dat jullie erbij zijn. We zijn er wel weer gewoon hoor. Oh jazeker chat. Oh jazeker. Even voor de duidelijkheid. Afgelopen week is Giants Software live geweest op Twitch en op YouTube. En hebben ze dus 3 dagen lang FarmCon gehad. Daarin hebben ze heel veel informatie gedeeld over Farming 22. En dan kan je vermelden, ik ben super hyped. Het is zo vet wat ze allemaal gedeeld hebben. Er komen zoveel leuke dingen aan. En misschien, de meeste mensen willen dat vast wel hebben denk ik. Je kan schakelen in Farming 22. Hoe vet is dat? Maar meer dat gaan we deze stream nog wel zien. Dus dat wordt heel tof. Wordt heel tof. Zeker weten. Voordat we verder gaan, eerst nog eventjes dit hier. Nieuwe sub! Welkom bij HaaDeeGames. Miyumati heeft geresubt voor 10 maanden. Wat? 10 maanden? Hoe dan? Wat? Dat meen je niet. Donatie! Tilo -games heeft 250 bits gedoneerd. Hij HD en chat. Ben weer terug. Heb er weer veel zin in party popper blauw hart. Juist, welkom terug Tylo. Ik hoop dat je in ieder geval een leuke vakantie hebt gehad. En in ieder geval, Miyumati, thanks voor je 10e maand op Twitch alweer. Jemig, wat gaat de tijd snel joh. 10 maanden. Wat? Hoe dan? Bij HaaDeeGames. Juist, thanks daarvoor Miyumati. Wordt zeker gewaardeerd. Tyler laat ook nog 250 bits achter en zegt hey HD. En chat, ben weer terug. Ik heb er veel zin in. Dankjewel man. Thanks. Ik was eigenlijk wel blij Tylo. Ik denk, oh, een week geen donaties van jou. Ik heb gewonnen. Ga niet weer beginnen hè. Voor alle mensen trouwens, heb jij FarmCon gekeken? Heb je überhaupt iets meegekregen vorige week met Farming 22? Ik ben best wel benieuwd of jullie dat allemaal wel gekeken hebben of niet. En misschien denk je, nou ik heb het nog niet gezien, ik heb wel wat gezien, dat kan natuurlijk ook. Ik heb zelf 3 dagen lang, heb ik Giants zitten kijken, iedere avond, vanaf 8 uur. En ik moet je bekennen, de informatie die ze deelden over de nieuwe game, het is echt niet normaal. Het is echt gewoon belachelijk goed gewoon. Ik ben serieus hyped. Er zijn zoveel dingen voorbij gekomen dat we nog nooit hebben gezien in de farming reeks. Ja, dat is gewoon tof. Dat is gewoon oprecht heel tof. Zeker weten. Zeker weten. Echt heel wat nieuwe merken ook aan trailers, tractors, banden, noem maar op. De sounds zijn verbeterd. Het is echt niet normaal. Het is gewoon niet normaal, joh. Ja. Ik heb nog niet gezien naar HaaDeeGames, want ik heb geen tijd. Oké. Nou ja, deze avond ga ik in ieder geval 2 dagen van FarmCon terugkijken. Van FarmCon dag 1, daar heb ik een video over gemaakt. Dus mocht je die nou willen checken, die staat op mijn YouTube kanaal. Dat duurt ongeveer iets van 5 à 6 minuten. Dat is een korte samenvatting van wat er in die hele stream is gebeurd. Mocht je dat willen checken, dan kan je dat in ieder geval zien op YouTube. En wij gaan dus in deze livestream FarmCon dag 2 checken. Dat is over de gameplay, de sounds die in de game zitten. En dan ook nog iets van dag 3. Dus dat is echt erg veel informatie, kan ik je melden. Het is gigantisch veel. Ook gewoon de building mode is veranderd. Je kunt producties plaatsen in de map. De map heeft meerdere boerderijen zelfs. Het is echt niet normaal goed gedaan. Giants heeft echt goed werk geleverd. Dat zeker. Ik denk dat we ook gauw een kijkje moeten gaan nemen. Want het zijn nogal lange uitzendingen van Giants. Maar ik heb er wel zin om na te kijken in ieder geval. Dus laat ik het er even bij pakken. En dan gaan we even een kijkje nemen bij Giants. Ik heb het gezien, alle 3 de FarmCon streams. Lekker bezig. Oké. Ik wil hem nu al spelen, dat snap ik. Ik ook. Maar helaas, zover is het nog niet. We moeten wachten op 22 november. Dan pas komt Farming 22 uit. Ik ben serieus hyped. Ik heb zelf ook de Collector's Edition. Dus dat is super tof natuurlijk. Dus het zwijlampie, dat heb ik in ieder geval in bezit. Juist.
Hey jongens, goedenavond. Hey Colin, goedenavond. Cedric, goedenavond. FS Farmer ook goedenavond, welkom. Captain Orange ook goedenavond, heeft 1 gespeeld. Lekker bezig hoor, lekker bezig. Favoriete trekken Nieuw-Holland zie ik voorbij komen. Deutz, een Valtra ook nog. Netjes, netjes. Hey patatje, goedenavond, welkom. Welkom jongens. Juist. Zullen we even lekker gaan kijken naar Giants jongens? Ik kan je vermelden, na de stream als je echt alles gezien hebt, je hoofd wordt gewoon, ik weet niet, volgestampt aan informatie vanuit Giants. Het is gigantisch veel. Giants heeft oprecht goed werk geleverd. Laten we snel een kijkje nemen. En dan gaan we eens even kijken wat Giants te zeggen heeft. Wat wel even voor duidelijkheid is, het is in het Engels trouwens. Ik probeer hier en daar wel wat te vertalen en wat overheen te zeggen of wat dan ook. Mocht je vragen hebben in de chat, stel het me. En als het goed is, kan ik het dan voor je beantwoorden. In de hoop in ieder geval. Dat zou wel mooi zijn. Kijken naar Giants. Ik kijk linksbovenin. Wat? Linksbovenin? Wat? Je bedoelt het logo van Giants? Bedoel je dat? Etinus, goedenavond. Leuk dat je erbij bent. Welkom. Wat? Dat meen je niet. Donatie. Gozer. Patatje met saus heeft 15 euro superchat. Hallo man met opgeheven hand. Waarom doe je dat nou weer, patatje? Waarom? Het is ongelooflijk. Hou het nou eens bij je, patatje. Je kan het niet laten, hè? Maar doe het nou eens alsjeblieft. Dat zou ik tof vinden. Thanks in ieder geval voor je 15 euro donatie, patatje. Het is ongekend. Chat, gooi wat hype en liefde in chat voor patatje. Ongelooflijk, gozer. Het is niet normaal, jongen. Het is niet normaal wat je doet. Ongekend. HaaDeeGames, die map Elkrieg of zoiets, die ook toch ook best dik, of niet? Elkrieg, dat zegt me vrij weinig eerlijk gezegd. Goed chat, we gaan even een kijkje nemen naar Giant Software. Kijk wat ze te melden hebben. En dan kan je vertellen, het is super tof. Het is super tof, ik pak het er even bij. Goed, nou ja, background muziek hoef ik niet zozeer aan te zetten. Giants heeft zelf al muziek op de achtergrond. Dit is dus nog een livestream van vorige week, wat ik net al zei. En ik wil graag met jullie erop terugkijken, want er is zoveel informatie gedeeld. Ik dacht, ja, ik kan wel video's maken, maar dan ben ik 10 video's verder. Ik kan het ook in de livestream doen. En dan gaan we al die informatie met z'n allen bespreken. En het tof is ook wel, om dat eventjes erbij te halen misschien ook wel. Giant Software wil trouwens op Farming Simulator 22 heel erg graag crossplay in de game hebben. Dat betekent dat je als PC zijnde, Xbox of PlayStation met z'n allen kunt spelen op gewoon één map. Het is gewoon crossplay, dus dat is wel super tof. Nadeltje daarvan is wel, het is nog niet zeker. Giants is in gesprek met de bedrijven zoals Xbox en PlayStation en rondom PC. Welkom bij HaaDeeGames. Dus daarover gesproken te hebben met crossplay. Er wordt nog aan gewerkt. Het kan zomaar zijn dat we vanaf 22 november crossplay hebben in Farming Simulator. Het kan ook nog zo voorkomen dat we geen crossplay gaan krijgen. Maar die informatie zal Giants later naar buiten brengen als zij definitief antwoord hebben van het komt erin. Dan wordt dat gedeeld. Ik hoop het. Het zou tof zijn. Dan kunnen we gewoon, stel ik ben aan het livestreamen met Farming Multiplayer en er zijn best wel wat kijkers die op Xbox of PlayStation spelen. Dan kunnen die allemaal meespelen en dat zou ik super tof vinden. Laten we hopen op crossplay. En als dat niet het geval is, ja, dan is dat maar zo. Dan is het jammer, maar dat moeten we gewoon accepteren. Maar ik vermoed wel dat het gaat komen. Laten we in ieder geval kijken naar Giants, jongens. Laten we beginnen met de gameplay van Farming 22. En je gaat echt versteld staan voor wat je ziet. Laten we gewoon een kijkje nemen. You can already see Kenny and Stefan setting up their gear for the next presentation. Mocht trouwens de audio te hard staan of te zacht staan, laat me vooral weten, chat. And I'm really looking forward to this one. There's no special topic for it, but let's just call it a first look at Farming Simulator 22. We've already told you about big features like the seasonal changes or the production chains, but there's so many new features in Farming Simulator 22 that not all of them make it into the big... Maar ja, we hadden natuurlijk al wel wat informatie gezien over de productieketens, zoals het maken van, graan dat je naar de fabriek bent of cake maken, dat soort dingen. Dus dat is wel erg tof. Big news. Stefan is very good at explaining them to me at the office. Kenny, on the other hand, has to make sure that they all get tested. So I'm so glad that both of them have the time
What happened? What did you do? I just plugged that cable in. Did look important to me. Just because you Je bedoelt create hem op doesn't mean Elm that you have Creek, to Mitchell. touch Dat is Elm everything. Creek. Calm down, guys. I got an idea. I got here something. Oh, de zwijlamp. Ja, joh. Ta-da! Nice. Yeah, okay, it's nice, but I don't think it's enough, Stefan, sorry, but while you're trying to fix the light, let me tell our viewers more about the beacon light. The USB beacon light is included in the Farming Simulator 22 Collector's Edition, available for PC in a lot of countries. It's specially... Dus voor de mensen die de Collector's Edition kopen, je krijgt deze mooie zwijlamp erbij. Wie heeft hem trouwens gekocht, chat? Wie heeft de Collector's Edition? Ik ben best wel benieuwd eigenlijk. Mocht je hem gekocht hebben, laat het vooral even weten. made to work with Farming Simulator, and whenever you switch on the beacon lights in the game, they start glowing. And when you turn them off in the game, they turn off on your desk again. Logisch ook wel, als je de zwijlamp in game aanzet, dan gaat het lampje aan, zet je ze uit, dan gaat het lampje ook uit. Dat is wel erg tof. Het reageert gewoon in game. So cool. The Collector's Edition is very limited, but you can pre-order it now, as well as other versions of Farming Simulator 22 available digitally. Ik zie nog een vraag voorbij komen, ik wil de game pre-orderen vanwege die Klaas. Ik ben heel erg van Klaas en kan niet zonder dat merken. Ik kan je vertellen, de Klaas trailers zitten erin, dus hoogstwaarschijnlijk ook wel de triggers. Dus dat is wel tof. And a disc at retail stores. You might also notice that similar to Farming Simulator 17, Thanks Patatje we will voor have je 2 different euro donatie, tractors man. Maar hou on het the bij je. covers Dankjewel. in the various regions around the globe. Ja, het gooi wat hype en liefde in de chat voor Patatje. Dankjewel, man. Thanks. Helper B got stuck and caused a short circuit. Ah. Okay, Yep, I guess I I'll leave helpers. you to Juist. watch the rest in the production room. Go fix everything. I'll take that beacon light. And you guys, enjoy the presentation. Wat? Dat meen je niet. Donatie. Ongelooflijk! Patatje met saus heeft 18 euro superchat. Komt deze wel in beeld? Hou je geld nou eens bij je, Patatje. Net alweer die 2 euro donatie. Helaas komt het niet in beeld. Ik heb geen idee waarom. Welkom bij Tipper Stream. Maar dan kom je ook nog eens met 18 euro. Gozer. Hou het bij je. Thanks niet voor je donatie, Patatje. Wordt zeker gewaardeerd. Chat, gooi wat hype en liefde in de chat voor Patatje, man. Dankjewel, Patatje. Thanks voor je support. Leuk dat je erbij bent. Maar hou je geld lekker bij je. Thanks, man. Dankjewel. Chat, we gaan kijken naar de gameplay van Farming. Het is nog wel de trailer, hè, chat. Wacht even. Het komt zo. Ik ben zo hyped over deze game, niet normaal. Alrighty. So, hi, I'm Ken Burgess, the QA lead here at Giant Software, and I'm joined today by Stefan. Stefan, you want to Zijn give niet a in little games introduction? graphics, Yeah. Kiandro? Hello everyone, my Deze name wel, is Stefan wat je nu Maurus. ziet. I'm a gameplay programmer and lead vehicle integrator here at Giant Software, and today we are going to show you a bit of live gameplay. Yes, this is basically the first time ever that we're showing any gameplay from the upcoming Farming Simulator 22. The reason why we brought Stefan onto this presentation as well is because he's done lots of little side features as well in terms of like vehicle integration. Zijn nog and nieuwe just a gewassen? few, Ja, er zijn 3 nieuwe crops geek in Farming features, as we like to 22. call them, Ja, basically. Yeah. komen we straks nog bij, hoor. Yeah, let's dig right into it. Stefan, what's the first thing we want to talk about today? Yeah, so first I want to talk a bit about new ground. So as we already posted on our website, we introduced the parallax occlusion mapping. Had ik ook wel een And video this over gemaakt trouwens, also mocht je het gemist affects hebben. the ground textures of the terrain itself, not only on the field,
And you can perfectly see it here on this way to the field. So you see all these little stones are coming a bit out of the ground. Yeah, and I think even like once you start moving around, this is when the ground actually Nice hut trouwens. becomes alive and just fully three-dimensional. You can really see the single rocks and bits and pieces. And this is the case with each like ground texture we have. Ik zie nog HaaDeeGames kun je met de oudere versie of oudere PC-versie ook nog Farming 22 spelen. Nou, wat ik weet met het verschil tussen Farming 19 en Farming 22 is dat de minimale vereisten van Farming 22 wel iets hoger liggen dan die van 19. Maar over het algemeen kunnen nog wat oudere PC's ook wel makkelijk Farming 22 gaan, hoor. Ja, je zult alleen wat minder in de graphics zien en de diepte van het grond en de muren bijvoorbeeld. So each of them has their own height map. So of course, stones are Hoe the mijn camera highest ones uitzetten? here Zou je on dat the fijn terrain. vinden, chat? Nee, toch? But also the grass and that stuff is a bit more. Het is een beetje voor die man, hè? Definitely more vibrant. Brings a new feel. Kijk hoe nice. How the game world just feels when walking around or also driving, because we have the same thing over here on the field as well. You don't really see it here now because there's a straw on the field, so it's a bit covered. But later on, I prepared a cultivator, so there you see it pretty well, and also with plowing, you see it really Textures nice. zijn dus ook anders, jongens, in Farming 22. What do we see right now here on the field? That's wheat, because it doesn't look like the wheat from FS19, definitely. Yeah, so we updated the textures there and also the 3D models, so it looks way better. Ziet er wel nice uit, hoor. And also, the stubbles on the field, and you see it. Wat ook nog leuk is om te vermelden, je hebt in Farming 19 heb je zeg maar dat het gewas op het veld eigenlijk van links naar rechts beweegt. Dus je hebt niet echt het idee dat er wind over een veld heen gaat. In Farming 22 is dat trouwens wel het geval. Als dan bijvoorbeeld nu ook met Seasons bijvoorbeeld. Als de wind vanuit noord komt, dan zie je ook het gewas met die richting meewaaien als het ware. En gedurende de dag verandert ook de windrichting, ook in real life, gebeurt dat ook met het gewas. Dus je ziet het gewas één kant op gaan in plaats van in Farming 19 en de oudere Farming games dat het van links naar rechts gaat de hele tijd. Dus dat is ook weer erg tof. Also, that you don't see the ground that much as in FS19, so it's very more dense, covered. Hebben ze goed gedaan? surface, Zeker weten. So we And also, I noticed the other Er komt nog day zoveel aan, dat wil je niet while weten. testing the game. I mean, that's the nice thing. Stefan, he creates things, I break them, basically. But I noticed that while testing with our wind effects and everything we have in game, the new foliage just looks so vibrant. You can even see the little waves and ripples going through it at times. It's really, really cool. It's hard to see. Maybe if we enter. I think some foliages you see it more than others. But if you have a closer look, Hier gaat hij over de wind praten. maybe on the TV it's not really visible, but you see really the wind waves. It depends also on the wind intensity. And also, of course, on your draw distance of the foliage, whatever you have. But it looks really nice. Before it was only just waving every time the same. But now it's really dynamic and precies wat ik al zei dus. more realistic. Dat gebeurt dus met de wind. Alles gaat gewoon één kant op. Also dat is veel realistischer. kind of ties in, I believe. I'm not sure if Jos already talked about it, but with the seasonal, like the seasonal mode we have in game and the seasons that's directly integrated. Of course, we have different weather types in the game as well. The wind will change, the direction will change as well. Also the direction changes. So if now the wind comes from the back and you see it, like this here, but it ziet can er also change zoveel direction beter uit. and you In plaats van directly alleen see maar that naar on the links en field. rechts gaan. Yeah. All right. So, we got here our New Holland combine harvester. New Holland komt weer terug. 7.70. We already showed that on some screenshots. So, like a smaller combine from New Holland. A good starting combine. Yeah, exactly. And now we can just start to harvest. I already did some bits. You did a little bit of pre-work. Ja, ik zie nog een vraag bij komen met Giants, heb je geld gecheat? Er zijn straks wat voorbeelden over wat Giants gaat doen met het kopen van muurtjes of land aanpassen. Let niet op het geld. Dat hoort nog niet zo op deze manier. Maar dat zal Giants straks ook wel vermelden. Het geld is gewoon even als demonstratie van de game. Dus je moet niet op het geld letten. Yeah, that doesn't take too long here. So, That's new.
That's new. Ook de achterkant is nieuw, jongens. Some of you might already noticed it, but we improved the effects here at the back. So the straw that's coming out of the combine, so it looks more 3D. Wat vinden jullie van de hut trouwens? Laat wel wat weten, chat. 2D mesh. Ik vind het wel nice, al dat texture blauw. scrolling over it, but now it's really 3D particles that's coming out of the combine. You can almost smell all of the dust in the air with these particles. Yeah, and also But yeah, dust at the chopped back. straw is looking amazing. Yeah, and you also have kind of the also similar improved effects at the front. If you have That's ook those wel nice. views The here. take-in effect, basically. Yeah, we improved them a lot, so you now really see. Wat hij dus gaat vermelden is eigenlijk als je gaat oogsten met een combine in dit geval. Normaal zie je aan de voorkant al dat gewas wegspringen als het ware. Alsof het geharvest is als het ware. Nu is dat veel beter en je zult ook zien dat het gewoon wat realistischer is eigenlijk. How each Ziet er veel beter crop uit. is coming into the header and then feed Niet it dat het into opeens the wegspringt combine als het harvester. ware. Wat we nu in 19 And hebben. there we got also different effects for different header types. So Okay. like this is just a normal cutter, but you also have draper headers. The ones Wat with the bedoel ik met belt. de hut? And, De yeah, you layout. really Het heeft see 1 that, menu, the het crops geld. fall onto the belt. rechts onderin and de then speed, move links into onderin the de map. center. So it's individual for all headers. Nice. Yeah. So there's something very specific, though, I know you worked on regarding like headers specifically in the whole harvesting process. Yeah. Something that hasn't been part of FS19 so far. Maybe Nice gedaan. we Ja, want to toch? Ja. reveal a little bit Yeah, so about that. if you have a close look here, you barely see it. So the header is not completely straight. It's here a bit down, just a few it's little centimeters. shifted. Wat hij dus eigenlijk een beetje vermeldt als het ware. Je hebt de bek op de combines. Soms heb je ook wel schuine velden. En wat gebeurt dan in 19? Dan loopt die harvester gewoon helemaal vast. Die combine loopt gewoon vast. En nu heb je dus op nieuwere combines heb je dus eigenlijk een bek die als het ware heen en weer tilt. Stel jij rijdt, weet ik veel, recht. En dat land voor je begint scheef te worden, dan is de bek ook scheef, zeg maar. Snap je ook een beetje wat ik bedoel, chat? Dan staat het ding niet helemaal recht met de combine. Dus dat maakt het beter met oogsten en is realistischer. Trouwens, alleen nieuwe combines hebben dat. Oudere combines hebben die optie niet. Ook logisch natuurlijk. Started harvesting on the Alpine map, for example. Yeah. But also for mod maps that Vond have je het een some, extra wacht het waard? steeper Uiteraard. slopes. Ja, You- uiteraard. it also improves En nog is de game nog niet the klaar, driving, hè? Er so wordt you nog aan de don't get game stuck on the gewerkt. header and Yeah. Dus er wordt nog And echt This is gigantisch veel the gedaan. case for every header in the game? And not every. The handig ones met die that back? only, Ja, zeker also weten. got that in real life. Zeker So weten. not Alright. every header got a tilt control. So the height control is implemented on all headers to improve that. But the tilt is only on that support that in real life. For example, on Ja, dus older combines you alle don't have bekken that. die in real life yeah. tiltfunctie So hebben. only on the Dit ook new zo in ones. game. Makes sense. Ouderen die dat niet All hebben. right. So I mean, die hebben dat we have a little something more planned later on, but for now, after harvesting our grain here, something else we might want to show. You already de parked MEER map some niet trailers mooi in en the lijkt back. zo puur Those are farming. also new. Ik vind hem wel nice, hoor. So we vind got je another mooi? brand, Rudolph, the German trailer brand. So and we got some really nice trailers from them. Nieuwe trailers So ook wel, let's chat. just Nieuw tip merk. into that. Hetzelfde geldt voor de wielen. Then I can show you the trailers. So pretty nice ones. Yeah. So we got some more, not only these two. So they're the same. But yeah, they're really nice. And pretty nice new wheels. So that are from Continental. Yeah. Hebben we ook in de auto especially trouwens, die these, banden. Super dik. road Ook in farming. wheels are Yeah. new. So we haven't had them branded yet. Okay. But now we got them also branded and not as Lizard. Oh. Yeah, Betekent trouwens wel dat Lizard niet uit farming serie zal verdwijnen, jongens. Er zullen vast nog dingen hier en daar zijn aan, weet ik veel, bandenopties of andere opties in game. Die hebben vast nog de naam Lizard. Dus geen zorgen. Maar het is niet weg. Het farming merk is er nog gewoon. they look really nice. And also the new profile on the there. profile is more Nice, 3D. hoor. So and we also got
from Continental. The wheels on Look at that. our really nice Oh, de John John Deere. Deere. Erg So they're nice. also really nice. Niet alleen dat, But this ook is het also geluid the- wat the erin zit, white- maar dat zou je zo horen. White The white configuration config, yeah. for the wheels, so it looks pretty good on our John Deere. So also a new tractor. Yeah, basically everything new. Yeah, older tractor from John Deere was built end of the 90s. And yeah, as a young timer in the game now, we can just enter. I also see in Nou, the nice, front dat is een oudere that's John Deere a hebben. new weight. We have new yeah, weights that's as also well. new. Yeah, we got some 10 winkel weights. Nieuw also merk a German aangewesten. brand. And yeah, we got a whole bunch of weights in all. A series of them, yeah. Yeah, the game now. Yeah, and they're also universal for all the tractors. If you hear a bit of the game, I hope you hear it well. You also hear the manual shifting of this tractor. So because this tractor is manual shifted with Yeah, I think we have We not haven't talked talked about about anything of that yet. Je Yes, kunt dus we schakelen have in Farming gear 22, shifting. jongens, Ja, met gear je... shifting. something that Shifting you've the, worked on team for quite a while, I yeah, believe. yeah, it's a really tricky topic because it's not really easy to do, especially the automatic shifting Yeah. of these gears. Because if you don't Wie want gaat to er eigenlijk shift, schakelen in some Farming players 22 don't in de want chat? that. Mag ik Yeah, wel even wat shift weten? manually. Ga jij dat You doen? have to automatically shift. Ik misschien. Yeah, like Misschien. nearly perfect. Ik ga to erover handle all nadenken. the different situations of the game, and that's Well, quite tricky. Yeah, I mean, like with everything, we have the possibility to turn this like manual gear shift setting on or off, however you prefer to play. If you play on automatic, the game does everything for you. Yeah. Also, probably something that's been very hard to implement, I'm guessing, is we have such a range of tractors in the Schakelen game. zo? Yeah, Oké. yeah. And some have so many different subsets. Kun je schakelen met schakelpook? Ja, dat kan. Ja, in Farming 22 kun je straks schakelen, inderdaad. Klopt. Erg tof trouwens. One reverse Best wel gear veel and- mensen willen yeah, that's it. schakelen. But on Jee, joh. tractors, you like every tractor has a different gearbox. Nice. So you have normal gears, then you have groups. Sometimes you Mocht je have dat niet also willen trouwens, kun je gewoon subgroups automaat that, rijden. Geen zorgen. Change it a Yeah. bit. Yeah, and then But you reverse can groups. even see it in game. We built in this little feature here Over on the lower nadenken. right in the Okay. corner. You see Yeah. like what the current Zie je like onderin. gear shifting system is, what Yeah. what gear it's currently set at. So you can either use that to know when to shift or when not to shift if you're playing with it set to manually, or you also see when playing automatically how the game is shifting gears live in action, basically. Exactly. So we now see that we are in gear group A, and yeah, we Let are op in de neutral, sound, so chat. we don't Let have op de gear sound. that. And if we accelerate now, we can see that We also got to say Stefan is playing on automatic because it would be far Yeah. too complex to also on do the this. controller. Oh god, do this Zo manually. niet normaal, joh. Get- Getting up the hill and out Standaard on the in road. game. Yeah, so it's pretty heavy, these two trailers. Yeah. But you can see that's automatically changing the gears. And also, if you have a closer look, it's also using Animated, the, yeah. Yeah, The it's character also animates using it. the levers here. And also the Je clutch ziet hem dus pedal. ook schakelen, wat erg tof is So, and the trouwens. sound, I don't hear it now. Yeah. But it's really nice. So that's De one sound of is my zo favorite goed, chat. features Niet of the normaal, new joh. game. Niet That alleen the- de that the triggers, sound maar dat zie je zo basically dadelijk wel. adjusts according to Yeah, what yeah. gear Yeah, and we're currently sometimes in. if you got a heavy trailer, it sounds Yeah. pretty awesome. When so. the load is kicking Yeah. in, driving uphill. Yeah. So we got here a farm. I built here some bits. Het is allemaal placeable yeah, hope trouwens, that de looks hekjes, quite het hek nice. en de Hope you don't silo. get stuck on our little fence Yeah, here. I hope. But trailers are pretty long. They're pretty hard to maneuver. Yeah. But yeah, this is one of our farm silos that you've placed down here. Exactly. So also a new brand from Unia. So Polish Ook brand. nieuw merk aan that's silo's in producing game, such wat erg silos. tof is. So we got some more. Thanks voor de follow. In ieder geval voor de silo's, je hebt straks echt meerdere keuzes aan placeable silo's van dat merk. Wat super tof is. En ook nog van muurtjes,
heggen, grond. Maar dat zie je later deze stream nog wel. More of them is in different sizes. So yeah, you can we have choose, a different range of them available in game. Yeah, so you can choose which size you want, and you also can extend it with silo extensions like you already know from the past games. Yeah. That's pretty good. And now, So yeah, but what we want to show here now is that when unloading into a silo from your trailer, we also have these nice new Ook de sound unloading effects. van trailers is here ook the anders, new jongens. sound. So we, Aan sound in listen. ieder geval. Yeah, let's listen to En nog that. een aantal details aan toegevoegd. There you go. So you also, if you Gewoon een goede sound. it's Net echt. the camera, we don't really have that much in the trailer. Yeah, it was unloaded pretty quickly. Yeah, I forgot to unload the full combine. Sorry for that. Didn't have the time to get all of the field done. yeah, but we can. But that's the thing. We want to show you as much as we can in our time window, of course. But we can also unload it here to show you. Gewoon de audio is yeah, erg goed. Ja. Super tof unloading trouwens. without anything in, and you can also see that we improved the animation here of the hydraulic cylinders. In the past games, all so this hydraulic cylinders has many subparts that are extending. These single pistons. Yeah, exactly. Het is nu dus And al in the apart past uitschuifbaar. we, In Farming extended 19 had je dat them trouwens all niet. at the same Dan was het time. gewoon één But now balk it's more als het ware. realistic and they extend one after another. Yeah, it's this gradual. Hey, look, Yeah, hello, exactly. NPC. Hello. Oh. Over ei-dingetjes gesproken te hebben. Giant Software, als je in ieder geval oplet, zo dadelijk op het minuutje hier links. Je ziet daar een ei-worker menu staan. Wat dat precies inhoudt, weten we nog niet. Giants heeft dat nog niet vermeld en wil dat nu nog niet melden. Maar het schijnt in ieder geval iets te maken te hebben met de helpers die straks beter werken in Farming 22. Dus dan hopelijk rijden ze niet meer in het water of tegen een boom aan of dit is een random vast. Ik heb geen idee hoe dat menu eruit gaat zien. We moeten afwachten op die informatie vanuit Giants. Maar let maar eens op dit linker minuutje, dan zie je het erbij staan. It's basically this gradual extension of one part. And if you have a listen to the sound, you also hear when each cylinder is at the end and it's locking into its position. So you also hear that. So that is way more realistic and really great to hear. So, but we still have one tipper left. That is. Grapjes bij Giants zijn ze ziek. Yeah, that's still full. Nee. I mean, the question is what to do. SCS kan with er ook this. wat van, hoor. Yeah, what should we do? Maybe I should get a colleague from me to explain you more what Sure thing. we can do. So, yeah. See you later, and I See you in a bit. send you my colleague over. All right. Nou, komt dus een collega die he will vertelt er be iets back meer over. in a few minutes, but joining us now is Marius. Marius, for those watching and at home, you want to do a quick introduction? Who you are for those Maar that deze might not zeggen niks know over you yet? coorsplay. Ja, misschien is het een soort van iets coorsplay-achtig. I don't know. Ik hoop het. Het zou tof zijn. Maar we moeten afwachten. One of the Ik weet het features I niet. worked Ik weet on het for niet. the next game is now our production chains. Yes, so very exciting. This is the first time ever we're going to be showing you the gameplay right here for production chains. Two things before we jump in though. First of all, if you have any questions during the presentation as a whole, reminder after this segment there will be a Q&A with us on Discord, so you can ask all of your questions there. Ik weet trouwens niet of we de Q&A gaan bekijken, eerlijk gezegd. Mocht je dat graag wel willen zien, laat het me vooral weten. Er worden in ieder geval vragen gesteld vanuit het publiek, eigenlijk de community van Giants, over van alles nog wat in Farming 22. En Giants geeft daarin op antwoord. And second of all, of course, everything you see here might not be final for HaaDeeGames, the de ene release persoon date. links. So Is dat some voor de things are community still a little manager? bit subject to Ik dacht change. van wel, We're ja. Ja, constantly ik dacht het working wel. on things. Ja. But yeah, kan het mis let's hebben, get maar ik dacht het started wel. with production chains as a whole. So Stefan and myself, we've already been harvesting some wheat before, and the nice thing is in previous games you were able to use the wheat just to like basically sell it directly, and now with production chains there's this whole new level of gameplay that's introduced Ja, to je the kunt game. dus gewoon Maybe you want je to tell us a little geoogste bit about dingetjes naar fabriek what brengen en can daar we do worden now producten with van this gemaakt. wheat and with the new production chain system. Yeah, here now, for example, we have on our new map, we have a grain mill, and before we would just come here and sell the wheat and we would get money for it directly.
But now you have the option to deliver it and get flour produced by the De grain game mill, ziet er which zo you then goed can uit use gewoon. for other Niet normaal. En products. smooth ook, joh. So that's Jee, the joh. chain element, so you don't just sell your goods, Yeah. but take one good and produce it to a different product, and then can use that to produce more Bas, goods check or the farming sell social these media's. products. And that's Daar the kan je het nice vinden. thing about the production chain system with the maps that we launch with the US map here. We have the possibility either to basically purchase the pre-existing ones, because there are some buildings, production chain buildings, that are basically pre-placed in the map, or of course you can also place them yourselves, where if you purchase some land, for example, just create it, paint it De with hele our game kan er landscaping zo mode as you uitzien, see omdat fit. er in een Maybe laptop place a 30 few trees or series in fences zit. there and Nou, best wel just kunnen, place your ja. building right there, and you can use that as well. So we see Marius is already unloading some Yep. Of our Spelen vast wel freshly max harvested graphics, dat grain. lijkt me wel in ieder geval. And the mill is going to run on itself now. And we also have very nicely our audio guys worked on that. They have their own idle sound and also Correct. like a working sound as well. So as you can see now in the bottom corner, we have delivered our wheat to our grain mill, and it's now currently producing flour from it. And as you can see in a few seconds, we have produced enough flour to get a product from it. Dus je levert As gewoon you can je see wheat now. hier en wordt er flauw There van it is. gemaakt. It produced enough to spawn a pallet, and we Ik kan can now gewoon niet op use de this Nederlandse benaming product, komen, kan je to nagaan. bring it, for example, to the bakery, which is a Yeah, joh. production point as well. Yeah. So either if you only own the grain mill per se, you can then either Het Sell toffe it. is wel dat als jij in ieder geval je gewassen dus naar een fabriek brengt, kun je die dan laten produceren tot uiteindelijk, weet ik veel, een gerecht, om het zo maar even te noemen, of een product in ieder geval. Je kunt ervoor kiezen om dan uiteindelijk zelf de pallets op je wagen te laden, die dan weer te gaan verkopen. Dus dan moet je daarvoor een stuk gaan rijden. Verdien je het even zelf het meeste mee. Maar je kunt er ook voor kiezen dat je denkt van, nou, ik heb daar geen tijd voor. Laat de fabriek het maar gewoon voor mij verkopen. Dat kan ook. Dan wordt het rechtstreeks vanuit de fabriek verkocht naar de sell point als het ware. Dus de fabriek doet het dan voor je. Maar je kunt het ook zelf doen. Persoonlijk zou ik ervoor kiezen om het zelf te doen. Ik vind dat wel leuk. Gewoon even wat pallets opladen. Lekker op die wagen. En gaan met die dingen, joh. things like that, where you can sell the flour. I believe it's a supermarket. Het mooie and a menu few trouwens other ook. Different Dat je kunt options zien where hoe you ver can het sell your status is. products, and depending on where you get the best price, you have to decide where you want to place it or Yeah, produce it exactly. into other goods. Now this is already very exciting. Ga This het ook is zelf our nog spelen. production Founded is ook zo chain, niet. basically the En of we nog game management gaan doen, menu ik denk of het niet. We gaan the even flour kijken. mill you're currently at. So maybe you can show us a little bit of what do all these numbers and icons mean? Yeah, it's still not finalized. We're gonna work on it a bit more. But on the left, you have an overview over all your production points. Nice menu And as you hoor. can see here, we have our grain mill, which we're currently at. And we have different productions for flour, mainly because we have different Je kunt dus hier brood grains maken en which cake can zoals ik produce zag. flour. Kijk, de trucks in Farmers Right. zijn er nu ook een And officiële you naam can, van turn on Mercaday and Games. off Ja, er zit, these, wat was het productions nou? Mac individually. volgens Mhm. mij. So Was right het now, Mac? Ik we dacht het can wel. turn Ja, on the Mac grain again vrachtwagens in because, Farming as you can see on 22. the right, we have wheat in our storage. Yeah. So And- these production chain buildings, they have their own building storage. So Yeah. if it's not currently being used, you can also use them to basically store a little bit in there and prepare stuff. So because maybe we'll see it later with the bakery, there are some products that use different kind of ingredients. So you have to bring in one, and then of course it's not used up but stored, and then you can bring in the other missing Right. ingredients as well. In this example, in the grain mill, it's very simple. You only have one input and one output. Mm-hmm. But there are production points which use a lot of different inputs to produce even multiple outputs. Mm-hmm. And Dat is wel makkelijk. Do you als je know what verschillende the- dingen hebt. The one is with the Cake most Rengadeeg. ingredients. I think it will be the bakery. So Okay. we can see it in a second. Mm-hmm. And one thing you can do, if you don't want to transport the pellets for yourself, Mm-hmm. Dus het you can verkopen van de simply pallets. change the output mode for the product you produce. Right now you can see on the right
Ja, dus it's set wat ik to al zei, je storing, kunt het which zelf means verkopen it's of de fabriek stores the verkoopt goods het voor jou. produced inside een keuze of die je the kunt production maken. point, and once fill level is reached, a pallet may be spawned, so you can move it yourself. Okay. But we can also change it to selling. So now everything which will be produced will be directly sold. Okay. So if you're playing and you're like, I don't have time for this right now, I need to, I don't know, harvest another field or whatever, Yeah. can't take care of the loading, it's going to do it automatically, basically. And another option is to distribute it, and that's especially useful if you've got already multiple production Hey points. Wouter, goedenavond. And Hallo. then the products will be moved to these production points automatically Okay. in a certain time interval. So instead of selling them, we can just basically tell them to, if I have my bakery over here, sell it, bring it Yeah. there, and keep going. Wat zouden jullie doen, chat? Zouden jullie het liever basically zelf just store verkopen, it de for the- of pallets? the Dus bakery zelf for now without opladen you having en to weer naar een transport all sellpoint the brengen? vehicles. Of Right. laat je liever de Of course, fabriekjes shit it'll cost verkopen? a bit, so Wat you zou jij have an doen? incentive Dat to is wel actually do it beter. yourself. Mhm. Ik If you zelf don't want zou to, het you can gewoon say meenemen, just gewoon deliver zelf it, doen. and it will be good. All right. And Zelf now let's verkoop? see Ik denk dat ik alles if we zelf doe. can Oké. find our Ik vind dat ook veel leuker, joh. Gewoon even bakery? eventjes die pallets Our opladen bakery, zo. ja. Ik ben wel sick, hop hoor. in here So usually again. you would either use the new distribution method to bring it there directly, Ik heb or ik zin in even 22, of course, snap ik. Ik ook. then Ja. just ik. transport the goods, load them En onto. Over Farming 22 gesproken te hebben, op de dag dat het uit gaat komen, 22 november, ben ik hoogstwaarschijnlijk de hele dag live. Dat kan gewoon 12 uur live zijn, of misschien zelfs langer. Ik kan je melden, het wordt een knijterlange livestream. We gaan echt van alles doen in Farming. Vooral de nieuwe dingen checken uiteraard. Dus 22 november, zet het in je agenda, we zijn de hele dag live. Wordt leuk, wordt lachen. It, but just Okay. can open the menu. So if you're there, just walk up to it, directly Zelf trigger doen, oké. the menu to pop I up. think it's a nice touch to have some physical triggers It's nice as well. to have a little bit of Begin interaction zelf, with maar the als je game een world budget hebt, dan ga ik directly. het It's later not just doen. all in Oké. a menu, so we are here now. And Ja, ik zit me nou te bedenken. Weet je wat je eigenlijk ook kunt doen met die pallets? Als je gewoon brood hebt gemaakt of je hebt cake gemaakt en die allemaal opsparen, bij wijze van spreken, in een opslagruimte die je hebt. En dan een hele zoot verkopen als de prijzen hoog zijn. Is misschien ook een idee, lijkt me toch? the cake is a Ooh, bit of a different level, so as you many can see, different icons. it takes om cake te maken flour, heb je veel sugar, nodig. milk, eggs, 10 miljoen. butter and strawberries Mm-hmm. to produce cakes. So if you want to have cakes, you have to really invest. And Yeah. I mean, those are like many different ingredients. Gelukkig kun je het from soort van many opslaan bij de different fabriek als je al je sources of, ingrediënten daar our naartoe game brengt. and the ways you can like play the game. Dat zijn de balkjes But die of hier course, ook the op beeld ziet. payback is going Yeah. to be vastly increased if you set out to sell some so cake. if you've got a production active and it cannot run En dat because handig, thanks voor either de tip. Ja, don't graag have gedaan. the ingredients Mhm. like right now, or the output storage is full and you don't have space to place the products anywhere, you get a red indicator here, so you can just quickly check Okay. the menu and see if there are any productions that don't run. So you immediately see where basically your, as the word is a production chain, it's like a process and you can immediately spot Dus what's je even zeggen, where's the uitkomt op bottleneck? maandag, What's, want die dag ga ik halting sowieso me school from hebben. producing further Oké. goods. As you can see Ja, here, dat is our wel grain zonde mill is inderdaad. still running Ja, fine. eigenlijk wel hè. Mhm. You have wheat as an input Ja. and it outputs products. If Ik zal there's niet van de space hele for dag it, live zijn met Farming but our cake 22. cannot Geloof be me, produced het wordt een because lange we don't have livestream, any of the eerlijk required gezegd. inputs. Wordt heel gaaf. I mean, those are already like a bunch of different ingredients, but with the whole production chain system as a whole, there's like a lot of different new, not fill types, but like these product types that are coming into the game. Ja, er zijn trouwens nog this meerdere new fabrieken. gameplay Het is element niet het being enige production trouwens. chains. So Nog veel meer. as the main developer behind En ook al deze production gebouwen chain as zijn a whole, placeable, dus al wil je What extra would you say fabriek was like the hebben, dan kan dat, je kan ze most, plaatsen in de map. like the most difficult thing to bring it into the Welke game? dag Is there vandaag? 20 anything van- dat that is op een you maandag. guys stumbled upon or something that you maybe didn't think about before initially when you worked on the concept? Yeah, like with adding new stuff, one of the main concerns is always making it work on a larger scale. Maar het begin dan met Mhm. stream, Doing the geen first idee. prototype is Het always kan 9 uur zijn, okay. maar het kan ook Mhm. 12 Then you have uur to zijn. think Ja, about het zal in ieder how geval will wel it work vroeg in zijn. Ja. multiplayer. Yeah. Dus in de How will it ochtend work of if net in de people middag have of zo. Maar in de 30 or avond 40 dan, different dat zal niet production worden. points. Echt al veel So we eerder. always have to
build our features that they scale well Yeah. and will work for every player. And also something probably a lot of you players are wondering, like how do the production chains come into play in multiplayer? Because in single player you load up the map and you have the choice of either like Oké, ik wil placing in de game. them Komt yourself goed. Komt goed. or purchasing like a Heb ik pre-existing school? production Ja, de point, meeste like denk ik ongetwijfeld we've wel. seen with the Ja. sugar mill or maybe like the bakery. And how does it work in multiplayer with like different farms and stuff? Yeah, each farm can still have their own production points. So But- there can be different bakeries, Yes, for example. but if you want to deliver to a different farm, you're gonna sell your goods there. Okay. So that's required. So you still have the option to sell your goods at other farms, but also can have your own products. So you're not limited in any ways that Yeah. you would not have the option to get rid of your produced goods. So, but what's really nice though then is saying we're playing a multiplayer and I place down a bakery, although I don't even have the equipment for harvesting wheat or whatever, and I don't have a flour mill, I still, by placing down this bakery and investing in it, am offering like another possible selling station Right. to all the other players. players. And so it opens up different kinds of way these like our farms can interact with each other. Dat is wel wat tof in multiplayer. Nu in 19 kan dat helaas niet. Maar straks in Farming 22 kun je dus eigenlijk gewassen en ook productiedingetjes verkopen aan een andere boerderij. Dus al speel je op een multiplayer map en je hebt op die multiplayer map verschillende boerderijen met je maatjes of vriendjes, weet ik veel wat. En jij hebt bijvoorbeeld, weet ik veel, gewassen over of productiedingetjes over. En je denkt van, ik wil er wel vanaf, dus ik verkoop ze aan een andere boerderij. Dan kan dat gewoon in Farming 22. Ik vind dat erg tof dat ze dat hebben toegevoegd. Ik vind dat sowieso veel beter. And of course, if you've got your chain going and you see, okay, there's a bottleneck here, maybe you can place a second grain mill so you get more tractor hier nog. wheat or flour to use for your bakeries. Yeah. So it's a process of Merk, hoop je dat er een komt micromanagement. in You have to Farming see where 22? do I have to Geen idee eigenlijk. Ik vind alles invest eigenlijk wel more, prima. Ik heb niet or zozeer liever niks mee. where's the problems in my system? Where can I improve the overall throughput and gain more revenue? Yeah, I mean, and it's like En er komen sowieso al it's nieuwe good if merken aan if it trekken was a zitten, good dus dat is harvest, echt tof. like a nice harvest, I have lots of wheat, then partly maybe my flour mill can only handle so much, and you can always sell any excess goods you might have either to other Ik verhuis players dan or of november, course dus to misschien other heb ik dan nog vrij. locations Het zou mooi in zijn, the game Mitchell, world. dat je dan Farming kunt spelen. With the aspect of the limited storage, you are inclined to use more different stations or store your wheat in your silo. Okay. So you cannot just dump like 500,000 liters of wheat at one point. So you have to think a bit more and have to store it and maybe sell it at different stations. Okay. So And of it's- course, it also ties in a little bit with our prices system, like the prices management. If Ja, there's met prijs one moet je ook wel in de gaten houden. Als een player, boerderij for bijvoorbeeld example, die in that, één keer heel sells veel a lot of brood wheat, gaat then, verkopen en jij wilt that dat ook price gaan might doen, go dan is de down prijs after natuurlijk a al while, laag. and you might Kun je beter sit wachten on tot it die if you hoog don't is. want to get dan rid of denk it je, hele immediately laat for a better verkopen. price. Then of course you have to think about where am I going to store stuff, or am I going to invest maybe Dus kun je het in beter a opslaan, wat ik al zei, bijvoorbeeld to in een produce bread opslag and die je dan keep hebt. that price going and stuff like this. So Ja, the zelf kennende, ik ga micromanagement heel I die think is opslag something that's going to voortdouwen. be very, very Ik ga cool, alles volzetten for met players brood en out noem there. maar And op. just in general, even those that maybe focus more on trying to kind of like automate their farm. People that like to play with the AI helper, for example, they can let the AI worker do his or her job, and then just they themselves focus on walking around, transporting mooi zijn, Mitchell. the Sowieso wel goods mods, that denk come ik, out to the hoor, met different die production trekken. chains. I Ja. think the management part might be something that maybe like was missing a little bit before in previous Yeah. games, and here Jo, this later is niks something that games. really like undermines this. You have ook the beter option to sturen do F5 it, 22, but you're wat not bedoel je forced to do daarmee? it. So Yeah, as with everything, of course. it adds more without forcing players who Mhm. don't want to use it to spend time with it. Yeah. Is there any kind of like favorite
production point you yourself have, or like not a production point, but maybe like a branch, you know, because there's like these different branches. You have like flour, Dat is of wel een course, idee for aan the de bakery and gamer, ja. things. I know, for example, we haven't shown it today, but mine personally, for example, would be the greenhouses, because greenhouses themselves are. Nou, we gesproken over greenhouses. Ook dat gaat komen in Farming 22. Ze gaan volgens mij 3 gewassen doen in een... Hoe noem je dat nou in het Nederlands, joh? Ik kan er gewoon niet opkomen. Hoe noem je nou een greenhouse in het Nederlands? Ik zit zo met Engels in mijn hoofd dat ik gewoon de Nederlandse benaming niet weet. Een kast, dankjewel aan de gamer. Nou, dus je hebt voor een kast straks in Farming 22, die heb je dus in de game. En als het goed is waren het volgens mij 3 dingetjes. Tomaten en nog een aantal dingen, dacht ik. They're not like they've been in previous farming simulator games where you just place them and get income, but now you can actually use them and they tie into the production chain system. So is there anything in that regard that you would? Yeah, the greenhouses are pretty cool because we have now the plants which differ based on Heb je geen which you greenhouses actually gehad grow. in Farming 17? And some other production dat points de have mod? some cool Ik zou animations het to eerlijk gezegd them, niet weten. and Okay. we try to make them visually appealing as well. So, like here, the bakery where we added some details in the house and around it, so it looks more authentic. And it kind of fits into like the production chains. All of them, they fit like perfectly Kijk hoe into smooth de game ook gewoon the is. game world and the design of the maps as a Hebben whole. 17 was I dat, mean, hè? Ja, dacht The ik al. nice thing also is the production chains give players a bit of Was het terug van choice. weg geweest? Uiteraard. Just, Met because volgens mij 3 gewassen, dacht je here, wel? for example, this is the Tomaten en nog een actually aantal the dingen, dacht ik. European bakery. It has like this European design, but we're playing on the US map. So, but we just thought, you know what, this looked nicer. We're just gonna put this here, right, on this little cozy area of the game, and that's like the nice thing. Nee, voor live, I ja, also maar dat think zijn for normale players klopt everywhere. inderdaad. You always have the choice to just grow your farm. Not only the farm, but now with production chains, grow it even further, just as you see fit, basically. Yeah, for example, if you don't like where the bakery is compared to your grain mill and the distance is too far, you just can say, okay, I'm gonna buy an own bakery and place it nearer to it. So it's easier for me to transport the goods, or if your big wheat field is far away from the grain mill, of je wat met de boerderij your own grain kunt doen mill aan de right bodem. next to the Geen wheat idee, field. dat is nog niet laten. Optimize. Heb jij er niks over gezegd? Just see Laat ik het daarop houden. what you need and customize the world Dat wordt in afwachten. the way you like. Yeah. All right. Well, I think that's a nice, very finishing touch. Het is bij deze bakkerij, je kunt hier niet naar binnen volgens mij. We're Nee, alleen gonna say voor de- goodbye to Marius for now. Thank you for being here with us today and giving us a little insight into the new production chains coming to Farming Simulator 22. Anytime. And we will bring Stefan right back and continue with a little bit something more. Voor alle mensen die Farming 22 pre-orderen, je krijgt deze pack erbij, chat. Dus mocht je hem nog niet gepre-orderd hebben, doe dat dan nu. Check het linkje uit de Placeable Giants, jongens. En je krijgt deze pack erbij. Hoe tof is dat? Vet hoor. Dat is ziek gedaan, Giants. Ik trailer erbij, joh. Jemig, joh. And joining us now, of course, again is Stefan. Het tweede Going to deel bring van de him gameplay, back chat. because we have a little something more to show you. We teased it in the very beginning, something about how great our new ground textures look. Stefan, let's show the players out there how amazing our new... I mean, we have different ground textures now, depending on... We see a new tool here, and we have, depending on what kind of tool you're using, of course, you're going to get different ground types. So maybe we want to talk about that a little bit. Hoezo ben ik wakker aan de game? Wat is er aan de hand? Ik zit de hele tijd mee te lezen hier. Weet je dat vandaag? Nee, Farming 22 is er nog niet uit, chat. Het is er nog niet. 22 november is de dag dat het uit gaat komen. This carol. So you can see it has a lot of small discs. Toen je al kon pre-order heb ik het gedaan. Lekker bezig. Like cutting the ground and mixing it a little bit. So
It's a bit different from a normal Ze gaan nu wat laten zien over de cultivator. ground Works a bit textures, more jongens. in De depth textures and Yeah, van they- really dat te zijn. really claw changes Ik themselves zit in te the veel look met of the mangels in mijn ground. hoofd, joh. And yeah, now let's just enter here our case Magnum. Mhm. So also a new tractor. We already showed that on some screenshots. It's a brand new Case gaat dus Magnum komen en nog series, een, also wat is with een the case ploeg of 400. zo? Oh, and That's you all also new. see here something we had in FS19 with the Platinum add-on, I believe, are crawlers that are now fully Yeah, exactly. three-dimensional as well. Yeah, we introduced that with the class DLC. Yeah. And they yeah, now we got it partnercode on gewoon basically HaaDeeG? all of Nee, the HD. vehicles. Zoals in de So game if you have a gezegd. close look here and you drive, you see that, yeah, it's three-dimensional and yeah, it's moving. Really, really pretty. But before Yeah. we start, you of course need to attach Oh, your yeah, disc yeah. arrow in the back. Nearly forgot that. So let's head back to my disc arrow. So also a new disc arrow from Case. So yeah, it's like the first time we got from Case. Als je eigenlijk meteen pre-ordert, some more krijg je tools. dan een Ja. mailtje waar je Normally kan we only had installeren. tractors and combines and that stuff. Hoe bedoel je dat precies dan, Sammy? En waar dan pre-orderen? But now we got also some tools here. So let's unfold it. Nee, het is niet afgekort, chat. Gewoon HD met There's dubbel A, also- dubbel E. Dat heeft Every James voor mij time zo I see these ingesteld. machines unfold, especially larger Ik heb het ones, I always serieus have- oprecht proberen te wijzigen met Giants. Alleen Giants zei tegen mij: het is niet zo heel bijzonder, dus we laten het zo staan. Ik wilde er rest HaaDeeGames van maken, maar dat vonden ze niet nodig. Dus het is gewoon HD geworden. Gewoon H-A-A-D-E-E. En dan al mijn hoofdletters. Dat is de partnercode bij Giants. have to think of integrators like yourself. Yeah. So many different parts to animate. Goed these opgelet things inderdaad, just Wieldozer. look- De kleding Ja. van de Beautifully. poppetjes. Yeah, sometimes it's really Daarover difficult. gesproken te hebben. Especially Je kunt straks in Farming 22 je poppetje erg veel aanpassen. In kleding, in hoedjes, noem maar op. Ze hebben daar nog niet echt iets van laten zien, maar ze hebben het al wel verteld. Dus dat is erg tof natuurlijk. Je kunt straks dus meer aanpassen dan wat je nu hebt in Farming 19. Wel tof. now we unfolded it and then we can just And now, let's see Go what all the right. fuss is about with these new and nice crop types. Kijk gewoon die Yes, grond ground tekst. Moet je type, kijken not joh. crop Alsof het type. gewoon Yes. gehusteld wordt met the wat er ground al type. lag, So, zeg maar. if you Dat was ook cultivate in now, real we can life. see that there's also some straw still, so the stubbles of the field are still in the ground. Yeah. So if you Wel would tof. drive now with a cultivator, En dat verandert it dus would look iedere keer different. met een ander because gewas the erop. Al heb je iets cultivator is anders op more, staan en je gaat dan ploegen. bringing the dan heb je weer een straw andere under the tekst. ground, Yeah, so you basically don't blijft dan dig niet them deze. underneath. Dat is wel Exactly. realistisch. So that's the first edition here. So this But- is like depending on if you're using disc harrow or a cultivator or a plow, for Yeah, example. yeah. Maar moet je It's nu always in elke going to be oogst gaan whatever ploegen? whatever Dat hoeft was niet. on the field before. Alleen in Farming going to look 22 hebben ze het wel different. zo Exactly. gemaakt Ja. dat als jij na het oogsten van je veld gaat ploegen, dan kun je er ook dus meer geld uit halen uiteindelijk. Dus hoe meer tijd jij besteedt aan je veld, des te meer geld jij eruit kunt halen. Al denk je van nou, ik heb geen zin in ploegen, kan ook. Alleen dan zou je er iets minder aan verdienen. Maar het kan wel. If you drive with a disc harrow, you got more stubbles there, and this results after that the weeds grow faster. Okay. So you don't have that much time to Ook dat is get het rid groeit of nog the sneller ook. weeds. So it also has some kind of gameplay effects. Yeah, I mean the main thinking behind the whole thing was that we want to reward the player for actually taking the time and Ja, Yeah. ploegen doe ik working eigenlijk ook the niet. field Maar and, nu like, ik het many zo zie, wil ik different graag ploegen in cycles Farming and shit. So 22. if you take better care of your ground this way, that of course is going to reward you in some way or another within the gameplay loop. Exactly. Ziet er inderdaad veel beter uit, if you, ja for example, zeker. use the Klopt. disc harrow, you can also drive faster. So, and it also has a financial benefit because the disc Yeah. harrow is normally a bit cheaper than Yeah. the cultivator, but you don't have that much time for the weed to control the weeds. They always gotta afterwards. balance. Wie van jullie gaat trouwens met so you got the Season money, spelen? you have to choose. Ik sowieso And denk before ik wel. FS19 was Zouden jullie all dat the ook doen, same, chat? so, Ga jij met yeah, Season that's spelen in Farming An 22? improvement there. So, yeah. Je kunt het ook Alright. uitzetten, mocht je dat fijn vinden. And you can also see our new effects here, like similar to the back of the combine. You can also see the New particles effect in the the back. dirt that is spreading after the disc. So we improved that as well and added a whole new bunch of ground and soil effects. Okay, so let's jump to another nice vehicle. Yeah, some might have already
seen this one on a screenshot or two. This is our Therion, our De class pre-order Therion bonus. saddle track. Yeah, one of my favorites. Zie hier, ja, Yes, I think this sowieso. is your personal Oké, baby. You netjes. bringing it into the game. Jezus, from lijkt start me to erg finish. tof. Yeah, so yeah, it's Je hebt ook een in my heel opinion, overview the aan het best schema, pre-order wanneer je iets bonus moet we ever planten, had. wanneer je iets moet So, oogsten. not Erg just a tof. small tractor. That Niet is alleen an dat, addition check die is- schuur even op de yeah, achtergrond. really Het heeft een merk. a And great addition to Also the for game. that. those wondering, so if you pre-order the game digitally anywhere, you will be able to get the class saddle track pack for your game. Or En die koeien you ook can gewoon also eten buy daar the zo. game Gewoon retail, and doortrekken. it's Zoals going het to be hoort in real included, life. if you get the disc version in the Netjes. stores as well. Exactly. So at the back of the Xerion, we can also see the tools from Kaweco. We never had them in the game before, so Don't they're think also so, no. new. So we got at the back the slurry Ligt eraan waar je wilt distributor. pre-orderen, Sammy. Je kunt het op de And, Giants website yeah, the doen. tank Dan on krijg je top. een code And van Giants op yes, de dag as dat het you, uitkomt. En kun je hem dus have gewoon seen in je mailbox probably ontvangen already als on het the ware. website. We got Downloaden also via de website. the Je kunt hem bij Steam semi-trade pre-orderen. tanker for that. So Yeah. if you need to have some more slurry, you can use Maar dat de that. auto's sneller rijden in FS22. Okay, Giants heeft so, gezegd but dat het first, before we eiverkeer start beter to dan bring ooit out the is. slurry, Wat ze I daarmee wanna have a bedoelen, quick weten we look nog on niet. the, Maar dat zullen we later nog wel te horen house krijgen, shed denk here. ik. This is also new. Yeah, so it's from Kijk ook het hek Rudolf gewoon. Herrmann. Yes, it's the Can first see time nu actually in elektrisch game that volgens we mij. ever Ja, have like a branded like animal. En husbandry. de schuur hebben een yeah, merk. that's really Super a tof. special thing. And they produce really great things here. So, yeah. Get our cows. Ja, ik kan het wel even laten zien, Sammy. Misschien is dat wel een idee. Even kijken hoor. Laat me het er anders eventjes bij pakken. Eventjes kijken. Stel nou, je wilt in ieder geval Farming Simulator 22 pre-orderen. Ik ga het even laten zien. En je wilt mijn code daarvoor gebruiken, zou ik super tof vinden. En je komt uiteindelijk op deze website terecht van Farming Simulator zelf. De game kost €40, zoals je kunt zien. Het is voor Farming Simulator 22. Je krijgt hem dan als een digitale versie. Dat houdt in dat je een code gaat krijgen. Die code krijg je op de release datum, dus 22 november. Die code kun je uiteindelijk invullen via de Giants download portal. Dat is gewoon een soort van website met daarin een balk. Daar plak je je code in en vervolgens kan je het downloaden op je PC. En vervolgens moet je dat installeren op je PC. Dus best makkelijk daarin tegen. Stel we gaan eventjes voor, weet ik veel, Ideal of zo. Dan kan je hem in ieder geval hier pre-orderen. Je vult je gegevens in. En mocht je mij dan willen supporten, zou ik het super tof vinden. En dan vul je hier gewoon de code AD in. Of je gebruikt het linkje. Dat kan natuurlijk ook. Dan staat de code al gelijk gereed voor je. Dat is het eigenlijk. Als je hem dan koopt, krijg je uiteindelijk op de dag 22 november een key. En die key kan je invoeren op het download portal. Alles is makkelijk uitgelegd bij Giants. Dus het is niet zo dat je echt denkt van... help, wat moet ik doen? Giants legt je alles uit in de mail. Geen zorgen. En mocht je vragen hebben tegen die tijd, kun je altijd bij ons een ticket aanmaken. We helpen erg graag. Goed, laten we weer terug naar Giants. We gaan eens even verder kijken naar een mooie stream. Look at our cows, they're beautiful. And they're eating there. Also from this side, a pretty nice one. And you can also open here all the gates. You can have a Wel look sick, inside, hoor, of dat je course. gates- Yeah. as well. En let op, je hebt gewoon een There's also, rolluik like, in the de ding. feeding Hoe area vet in is the dat? front. Yeah. Een mod is in die chat waren meteen blij van... Oh, vet Giants. We hebben nu ook rolluik in de game. Look at this. If you want. Dit is toch I vet? mean, they seem much more interactive Ja, joh. than they were Yeah. before compared to FS19. So you will have all these little elements. Correctie. Even kijken, je krijgt de key al wanneer je hem hebt wanneer je hem hebt... jemig. Wanneer je hem koopt. Ik heb hem gelijk gekregen. Is dat zo? Oh, mijn excuses. Ik dacht dat je de key al op de dag 22 november kreeg. Ik zie hier, Boer Harms heeft hem inderdaad ook gepreorderd via mijn linkje. Voor alle mensen die dat ook doen, je krijgt dus zo te horen gelijk de link. En dat lijkt me dat je dan de key kunt invoeren op de website 22 november. Eerder dan die datum kan je hem niet activeren. Logisch, want de game is nog niet uit. Dus je moet wachten op 22 november. Maar dat betekent wel, stel hij komt 12 uur s'nachts uit, kun je die code 12 uur s'nachts al invoeren en gelijk downloaden. Dus dat is wel erg nice natuurlijk. Around the husbandries, you have opening sheds and doors basically and stuff like this. And of course, you're already parked near the slurry Thanks man, ik heb trigger pre-order right gedaan. now. Yeah. Dankjewel man. So that's, Ik weet niet of je mijn ding hebt gebruikt als code, maar het is wel tof in ieder geval dat je Farming 22 hebt from the top. pre-orderd. And yeah,
we got En denk eens, waar kan ik de wat luxere pre-orderen? Of is er alleen een standaard? Want ik wil graag met dat lampje erbij. One nice thing is the light. Over het lampje erbij gesproken te hebben. Giants heeft het een beetje slecht, vind ik zelf in ieder geval, slecht aangegeven. Maar wil je de Collector's Edition kopen van Farming Simulator met de zwaailamp en de stickers, alles wat je erbij krijgt, die kun je alleen kopen bij retailers, zoals onder andere bol.com, Coolblue en andere online websites. Of hoe heet het? Bedrijven in ieder geval. Je kunt de Collector's Edition niet kopen bij Farming zelf. Dat moet via een website. Ik heb het zelf ook gedaan met bol.com. Dus check eventjes bol.com, zou ik zeggen eventueel. Of Coolblue, waar ze maar te verkrijgen zijn. Track itself, of course. And you have one of the... Moet je wel snel zijn, want hij is bijna uitverkocht trouwens, dat Giants al. Wees snel, want in Amerika zijn op sommige plekken de pre-order dingetjes van de Collector's Edition gewoon uitverkocht. Tank? Yeah, the semi-trade tank. Moet snel zijn. Exactly. Yeah. So, yeah, more for the Was daar nou zo'n feest aan de game? Yeah, this one nee, got 16 cubic meters. Yeah, exactly. And the bigger one got a bit more. I don't know the exact number, but... If you have a few more cows and a few bigger fields to take care of. Yeah. Kijk hoe mooi dat ook allemaal rijdt, beweegt. And it's also good to mount a bigger distributor. Yeah. Met je code. Thanks, Sammy. Dankjewel, man. Thanks for your support. Now, of course, dankjewel. New slurry distributor also means er komen sowieso vele dagen aan om door te leggen door met farming. En ik kan je ook vermelden, chat, de planning achter de schermen is als volgt. Farming 22 komt op 22 november uit. En ik heb eigenlijk al een planning om die gehele week 7 dagen lang live te gaan met de nieuwe game. Daarover meer krijg je binnenkort nog wel in de Discord server met alle informatie van die. The pre-texture before isn't the best to show on what you do Edition is volgens mij 60 euro, dacht ik. Now if wetter basically, also with the slurry. Yeah. One nice thing, also the here this front arm. Yeah, I was about to ask, what's that in the front? So even kijken, als je op de site van Farming 22 hebt gepreorderd, kan je die op Steam downloaden. Nee, helaas niet. Maar wat je dan wel kunt doen, en dat ga ik zelf ook doen, want ik heb hem zelf op CD eerlijk gezegd. Je krijgt in ieder geval die code van Giants, die kan je invoeren op de downloadportal van Giants. Vervolgens download je dat van hun website af, als het ware. Je installeert het. Welkom bij HaaDeeGames. Juist. En vervolgens, als je het dus geïnstalleerd hebt op je computer, dan kan je het eigenlijk ook aan je Steam toevoegen. Ik zal je vertellen hoe. Je gaat eigenlijk gewoon naar je Steam-account toe. En vervolgens voeg je dan Farming toe als een niet-Steam-game. Dan staat je alsnog tussen je bibliotheek met games. En waarschijnlijk ga ik dat ook doen, want ik heb hem zelf ook op CD, namelijk Farming. Dus dat eigenlijk. As sprayers, for example, we've in the past we've had like fertilizer levels. Hey then, Nives. Goedenavond. We had like in FS19 we had a 2, and we still have these in FS22, but now there's something new that we're bringing to the game for the first time ever. Yeah, so it's a pretty nice feature if you got a lot of slurry and want to get rid of it. And you don't have much time. Exactly. So normally you have to because fertilize. You need to get the take your disc harrow out before the weeds come in. Yeah. So normally you have 2 fertilizer states. So you need to bring out the fertilizer twice. Yeah. But if you got a lot of slurry, you can toggle this feature here. You see it on the top. Activate double. Hey, zorgen dan nog, Bas. Je zult ook altijd updates krijgen van Giants. Dus stel er is een update en je hebt hem vervolgens de website gekocht. Dan krijg je ook de updates. Geen zorgen. Je mist in ieder geval niks. And it's gonna count basically as 2 fertilized layers at once. Yeah, you drive a bit slower because that it brings out the same the doubled amount. So you drive half of the speed. Yeah. But then you get the doubled spray state. So with all these little geek features, as we like to call them, coming into play, I want to know from you, what's the main inspiration behind all of these? Is it something like when you're playing where you're saying, oh, this might be nice to have? Like, what's that spark that gives you the inspiration behind putting something like this into the game? Yeah, sometimes it's based on user feedback. Yeah. But also a lot of times some of the colleagues come to me and say, hey, this would be great. And then we just voor alle kijkers trouwens, waar ben jij het meeste hyped over wat je tot nu toe weet over Farming 22? Hey, this would be cool if we improve that a bit. Waar ben jij het meeste hyped sometimes it's just little things that
improve it really well. So Especially then maybe since it's already like there in real life, maybe there's a way to bring it into the game. I think for me personally, the whole new like gear system, the gear shifting system, is a perfect example of why didn't we have it in before? Ik merk dat FS 22 beter is dan FS 19, anders zorg ik dat ik minder dan 2 uur ga hebben. Nou, het ding is, Farming 22, zoals Giants zichzelf vermelden daarin, is dat de game veel soepeler runt en dat iedereen op een wat slechtere PC of juist een hele goede of wat dan ook op console een betere FPS heeft in de game. Dat alles beter geoptimaliseerd is. En dat zie je ook wel aan de mappen die ze gemaakt hebben. Ze hebben het zo gemaakt dat iedereen de beste FPS heeft in de game. Dus dat is erg tof. Meest hype dat je kan schakelen. It has to be implemented well, so that it works fine. Ik vind dat ook op zich wel tof. We also could have nooit gehad in farming, en nu wel. Shifting earlier, but if it does not work perfectly, it's also bad. Yeah. So that's what I'm here for. Yeah. Breaking the stuff, making sure it works, hopefully. Correctly. All right. Well, I think with that, hopefully we were able to give you a little bit, just a tiny glimpse of what's to come in FS22. And if there's nothing else, Stefan, thank you for showing us what you've been working on. Yeah, you're welcome. And we can't wait to show you more. But for now, back to Martin. Thank you, Stefan, Marius, and Kenny, for this first look at some of the gameplay features of Farming Simulator 22. Bear in mind that there are smaller and larger features being added to the game. De giveaway die is trouwens staat, is niet meer geldig, chat. Al mocht je trouwens wel een Nitrado server willen hebben, dat kan uiteraard. Check uit op teken Nitrado. Dan kan je daar niet van je server halen, mocht je dat willen. Ook straks met Farming 22. We will reveal more in the coming month until launch. And of course, our popular fact sheets will also be released again. Heb jij de CD? And this one ik heb CD. Ja, ik heb Farming 22 op CD. Ja. Energy Song from France. Bonjour à tous, c'est Marlon ou Energy 5, un youtubeur français sur Farming Simulator, et je vais remercier déjà Giants de me permettre de faire passer un petit message à la communauté française francophone. Ik kan bijna niet meer wachten om deze game te gaan knallen. En plus, HD, ik heb bijna 6 maanden geabonneerd. Een van deze dagen heb ik 6 maanden lid. Die bij jou? Jemig joh. Die 2 ook gewoon. Wat een gozer. Wat thanks voor je support, Kenny. Dankjewel. Leuk dat je er nog steeds bij bent. Welkom. Welkom. Het was eerder wel met Vero Extension of zoiets. Maar werkte ook maar half in FS 19. Oeh, dat wist ik zelf niet dat dat kon. Oké. Nou, in ieder geval 22 zou in ieder geval beter moeten werken. Daar gaan we wel vanuit. Now is talk to you. Listen to your feedback and answer your questions. Join the official Farming Simulator Discord server now, where we will be available during and after het wordt the zeker show. een leuke game. Fijne avond. Some of us will stick around there for a while and are eager to hear from you. For tomorrow's FarmCon, we are also planning to answer some questions you might have in person. Volgens mij gingen ze nu, gingen ze de Q&A doen. Het lijkt me handig als we eerst naar dag 3 gaan van FarmCon, want daarin liet ze ook nog wat leuke dingen zien. Ook onder andere de sound, hoe dat precies werkt in de game. Dus laten we daar even een kijkje naar nemen. En mocht je eventueel de Q&A dingetjes nog van Farming willen bekijken, of straks willen aanhoren met alle vragen, laat het me dan weten. Dan kunnen we straks misschien nog even een kijkje daar naartoe nemen. Laten we eerst naar dag 3 gaan. Zo. Eens even kijken waar het dan begint hoor. Ja, dat was hier zo, ja. Oké, we gaan het dus nu hebben over de building dingetjes. Je wist natuurlijk al in Farming 19 kon je dus ook al op de build modus je boerderij aanpassen. Wat placeables plaatsen. Maar nu ga je iets zien wat nog beter werkt. En ik kan je vermelden, er zijn zoveel opties toegevoegd. Het werkt niet normaal goed. En je hebt zelfs extra placeable dingetjes. Laten we in ieder geval een kijkje nemen naar de derde dag van FarmCon. You can also win vouchers for a dedicated FS19 server hosted and sponsored Het werkt niet by meer, Nitrado. chat, voordat mensen het proberen. So let's talk about Farming Simulator 22. Goed, we gaan kijken naar The de first new feature bouwmodus. we want to show you today is the build mode. Already featured in previous Farming Simulator games, we have made improvements which make it easier for players to create Het ziet er their echt own lijp uit, de unique bouwmodus. farm layout. Let vooral op de details van In de Farming layout. Simulator 22, we have made it even more accessible for everyone, and my colleague Jos will now tell you all about it.
Hi, it's me again, Jos, gameplay Het is developer een at Giant Nederlander, Software. joh. Hallo. I'm here to introduce you to the build mode in Farming Simulator 22. The build mode combines the landscaping and the placement of buildings into one big screen. This allows Besef eventjes hoe het eruit ziet, hè. Je hebt hier wat BGA-stuff zo te zien. Hier heb je nog volgens mij... Of een... ik denk dat dit een bakkerijdingetje is of iets in die richting. Productieketen sowieso. Je hebt hier nog wat selling points, zie je wel. Greenhouses, ook placeable zo te zien. Ik weet letterlijk niet wat daar de vertaling van is. Misschien dat iemand dat in de chat weet, eerlijk gezegd. En iets hier met windmolens. Dus ik denk iets met placeable zoals zonnepanelen. Hopelijk ook windmolens. Dat weten we nog niet zeker. Maar je ziet het kopje al wel staan. Dus het zal sowieso wel iets zijn wat we kunnen gebruiken om energie op te wekken. En daaruit ook nog eens geld te krijgen. Ik denk dat iemand in de chat weet wat dit betekent hier zo. Hier verblijven. Is dat hier? Oeh, dat zou nog wel eens kunnen, ja. Maar is dat niet bij... Nee, dat is bij buildings denk ik eerder. Ik heb geen idee eigenlijk. Iemand in de chat die weet wat het betekent? Want hier heb je animals zo te zien. Dus dat zal wel sowieso met dieren te maken hebben. Het schijnt, er gaan geruchten rond dat er nieuwe dieren in Farming Simulator 22 zitten. Of dat waar is, ik heb geen idee. We gaan het in ieder geval meemaken. Boomgaarden. Ah, boomgaarden. Ja, daarover gesproken te hebben. Giants heeft dat ook laten zien trouwens. Je moet er straks, als je bijvoorbeeld druiven wilt hebben op je boerderij. Of het andere gewas. Ik kan er niet meer opkomen wat het andere was. Even kijken, wat was het andere nou, chat? Iemand die het weet toevallig. Je had druiven en je had olijven. Dat was het andere inderdaad. Nou, die moet je dus zelf gaan plaatsen op een grasveld die je hebt. Dus dat is wel erg tof. Ik had verwacht dat je gewoon een veld zou krijgen. En dat je dan gewoon een druiven of een olijvenveld gaat kopen. Maar zo werkt het dus niet. Je moet dus zelf, als het ware, de druiven in een rij neerzetten over je veld heen. Dus dat is erg tof trouwens. Ziek gedaan door Giants, zeker weten. allowed us to change the usability to make it much easier to work with both and to add new features to the game. When creating the build mode, we wanted to focus on the player feedback we got from the previous game. The biggest issue were the input controls. They were too complicated and it was too hard to do what you wanted to do in the game. So we revamped all the controls and changed how landscaping works with new tools. We wanted to allow players to use their creativity to make the yards the way they want. En ook hier zie je weer, je hebt dus nieuwe fences. Er zitten ook nog wat gates tussen. Wat erg tof is trouwens. We hadden natuurlijk in 19 moest je er altijd een mod voor downloaden. Maar ik ben zo blij dat het gewoon standaard in de game zit. Erg tof trouwens. Dan heb je hier nog in ieder geval iets met lampen. Ook wel tof om in ieder geval je boerderij te kunnen verlichten mocht je dat graag willen. En wat het andere kopje betekent, ik durf het niet te zeggen. New content. That's why we added hundreds of new placeables. I talked about creativity, but before I talk about buildings, I'm gonna move over because it's too hot here. Much better. Let's talk about halls. Rudolf Herman has provided us with many new halls of different sizes. Je zag daar een glimp. Misschien kan ik terug... En functionality. Ja. Much better. Let's talk about halls. Rudolf Herman has provided us with... Goed, ik heb hem net op tijd stilgezet. We hebben hier dus de silo's. Unia, dat is het nieuwe merk. Blijkbaar hebben we ook een merk met Meridian. Ik weet niet waar dat van afkomstig is, waar uit de wereld. Daar hadden ze nog niks over verteld trouwens, maar je kunt het dus hier al zien, wat erg tof is. En volgens mij gewoon een merkloos ding. Wel super tof. Ik zie hier in ieder geval nog wat chats. Ik hoop dat er in ieder geval veel boerderijen of soort van ja, schuren in zullen zitten, dat bedoel ik meer. En dan hebben we hier nog wat silo extensions. Volgens mij is dat meer dat als je een silo hebt geplaatst, dan kun je die dus vergroten als het ware. Wel tof, container. Ik heb geen idee wat ze daarmee bedoelen. Eerlijk gezegd. Ik kan me ook niet echt zoveel bij bedenken, misschien ook wel. En tools, dat zal waarschijnlijk wel iets zijn om je bijvoorbeeld je voertuigen schoon te maken of iets in die richting. Voor de rest is het gewoon afwachten, want ik weet natuurlijk ook niet alles. We wanted to allow players to use their creativity to make the yards the way they want with new content. That's why we added hundreds of new placeables. I talked about creativity, but before I talk about buildings, I'm gonna move over because it's too hot here. Much better. Let's talk about halls. Rudolf Herman has provided us with many new halls of different sizes and functions. Kijk gewoon al die chats, gewoon al die dieren dingetjes, jong. Wat tof, hé. Erg tof.
Some come with solar panels and others De with vehicle service krachtbunkers. points. Ah, op die And manier. they even have different Ja, colors. dat zou We kunnen, also ja. have many new storage Netjes, buildings from Meridian, Unia, and I hope I pronounce this correctly, Noiedo. They give storage for seeds, fertilizer, crops, and fuel. For the first time ever, we also have branded BGAs from Plan ET. Every map comes with a big static BGA, but you can also build your own using the modular parts. We also have many new animal pens. Some come with buildings from Rudolf Herrmann, and some are just a pen. They come in many different sizes and are much easier to place than before. Dat is wel tof. Let's talk about fences. We've added something completely new to the game, placeable fences. They're unlike any other building. You start hoe by makkelijk placing a die fences pole gewoon and just zijn, joh. pulling it away, and it will create any fence on any hill. We have added Even te benadrukken, de prijs die je net zag. Het kan zijn dat die klopt, het kan ook zijn dat die niet klopt. James heeft vermeld dat de prijzen die je in game ziet nog niet de daadwerkelijke prijzen zijn straks in Farming 22. Dus let vooral nog niet op de prijzen. 10 different fences, and we have gates. This way you can control who enters and does not enter your Ja, yard. gewoon de gate I ook hope gewoon. you like the new flexibility. We've also added beehives, solar panels, and generators that can Beehives, die heb ik oprecht gewoon gemist dus met FarmCon. Dat is tof, hé. Wat was nou zonnepanelen en nog wat? create a bit of income for you. And of course, you Nice. can also find the new production chains in the build mode. Let's talk about something else. Oh, het is gewoon makkelijk. Koop gewoon een grasveld. Pleur dat helemaal vol met zonnepanelen en beehives. En bam, het geld komt in. The big usability changes we made. The biggest changes in the build mode are the inputs, with the controls, the buttons and the keys. We have removed many of them and simplified the way you put down buildings. We made the input much more intuitive by removing many keys so you don't have to remind them all. Every input is context sensitive, so you're not able to rotate buildings that cannot be rotated or rotate fences that rotate themselves. We also made big changes to the sculpting. We added new tools to flatten your terrain and add slopes you control. And on the engine side, we made it much easier Die to willen in control Farming adding 22. and removing ground so that it is easier to make a yard that looks good. Finally, let's talk about modding. We've made big changes in the system that allows for composition of all these features together in one building or in separate buildings. You will be able to make a shed that is a service point and has animals, or has a manure heap and service point. I hope you're excited about this new build mode as I am, and I look forward to seeing the mods you will make De and the hekjes yards you rijden will build. automatisch, ja. Klopt. Thanks, Jos. We're back here. I'm Zijn de Ken, heren weer the gewoon. QA lead over at Giant Software. Joining me again is Stefan. Yeah. Hey Rick, welkom. Jos has talked a little bit about the nice things kan op this PlayStation new build mode can 22 do, and november. we thought, why not show you a little bit of these new features? So the build mode as a whole is like this complete new interface, as you can already see. Yeah. So we have, we have the minimap in there. We have different Zo tof met tabs die in hekjes there. ook Maybe gewoon. we Alles want to go zoveel over. beter. Je hebt gewoon a geen few mods of meer them. nodig. joh. Yeah, so first you have an overview of the buildings. So you have different categories here. So the first is buildings. So you have the sheds, silos, and all that stuff here. Then you have production. So everything for the production chains. Yeah, as all of Marius your explained. factories, your placeable selling stations, of course, all that kind of stuff. Yeah, and then you have the animals. So all the pens. Klopt, dat je ook gewoon zonder schuur van hebt. Rudolf Herrmann. Erg nice. Here, then the next tab would be decorations. Yeah, Jos talked a little about it in the video. The new fences we can see here, like there's this whole like dynamic system behind it that makes it. Als je met hekjes een weide maakt, kun je er dan dieren in? Nee, daar moet je de placeable voor gebruiken bij animals, wat je dus net zag. Ik kan het misschien even terughalen. Super about it in the video. So all Kijk the hoor. pens. Kijk, je hebt hier dus deze hek als het ware. De rechthoek vierkant. Alleen die kun je dus gebruiken om dieren erin te zetten. Je kunt niet zelf gewoon hekken plaatsen als placeable zijnde. En dan denk ik van, nou, ik wil hier dieren hebben. Dat gaat niet. Je moet dus echt bij dat animal kopje en dan deze dingetjes gebruiken. Yeah, van Rudolf Herrmann. Here, then the next tab would be decorations. Yeah, Jos talked a little about it in the video. The new fences we can see here, like there's this whole like dynamic system behind it that makes it super easy for
us as a player, of course, to place these fences, but there was a lot of work that went it into was. there. Yeah. But That was one of Jos's personal projects. But yeah, we've seen it earlier. We Kijk hoe had tof gewoon om this die is hekken te the plaatsen, area where we have our cow husbandry placed already. And if you're a player and say, okay, I have my stuff placed and everything, but Ik vind trouwens wel dat Giants nog wel iets duidelijker mag zijn, denk ik zo. Want je hebt hier bijvoorbeeld het kopje fences. Nou, je zag hier dus al een fence staan. Hier rechts stonden wat gates volgens mij, dacht ik zo. Misschien is het wel makkelijk, denk ik dan, om dan als Giants zijnde te vermelden wat het is. Iedereen weet natuurlijk dat dit een hek is, maar je zag dus ook net wat fences tussen zitten. Volgens mij is dit ook een fence, ik weet het niet zeker. Lijkt het wel op? Of, geen idee eigenlijk, maar als het dan in hetzelfde rijtje staat, wordt het een beetje lastig, denk ik. I want to decorate a little bit or fence in the area. That is now easier than ever. Het is nog geen progress, dat klopt. Het kan nog so veranderd I worden. already Dat placed sowieso. here some fences to have it Ja, maar dat is een gate toch, a of bit niet? Hebben ze toch mis? separated. And I also don't know this eigenlijk. hedge here. And But yeah, gates as well. gates There's as also well. Kijk, Yeah. wat een vloer not is only dat fences, gewoon but you lopen. can Yeah. place gates, of Exactly. course, that are Nieuwe dingetjes interactive. ook Yeah, so you trouwens. can open them and close them. Logootjes. And yeah, just place here a fence. So you can just click with the mouse, have multiple points. Ik vraag me And wel af then, als je dus if ook een you click rondje on kunt the maken right eigenlijk. mouse Want nu is het button, dus you alleen maar finish the recht fence. klikken. So kan je now zo we ook would een have rondje placed maken. it. Stefan. Yeah. Very Die Die moet je dan beautiful. per hek gewoon But that's But- the en, nice thing. You can aanklikken of like zo tot een cirkel. build to whatever your heart's content, Yeah, basically. so I'm a really creative guy, you see. But if you don't like it, you can also remove it. Yeah, So you we have get our here that demolish function, button. and then you can easily remove everything. If you misclick Dat is wel something, tof dat je it's, gewoon per hekje just kunt doen. easy click to get something back, and then you're back Exactly. where you started. Laat at, dat alles in basically. één keer weg And is. you can also just remove buildings. So if you click here, I don't want to remove it because it Het looks er allemaal really mooier nice. uit dan 19, dat but is it's het also sowieso. marked red. Mhm. So if you click on it, it will just sell Als the je allemaal wapen building. kun je de hekjes dan So it's gebruiken of om je way more boerderij easy te decoreren. to sell the correct building. Yeah, if you want to get rid of a silo or Yeah. a shed, or if you want to, like, let's say if you starting out your game and you only have a small shed because you don't have enough money in the beginning, Yeah. and now you've made money, of course, then the question is, what am I going to do? But you can easily just remove, and if you remove buildings, you get part of that money back as well, of course, and then just build the next. Ik vind het shed ook wel level, verbeterd, moet ik basically, toegeven. Kijk, if ze you gaan het would gebouw like nu plaatsen. Yeah, so you can just here, for example. En je had het al, en kijk, je ziet het hier al een beetje. In Farming 19, als je iets plaatste, was gewoon een halve kilometer verder weg, was gewoon het hele land opeens beton geworden. Nu in 22 is het naar mijn mening veel beter, want je ziet het hier. Het past alleen een stukje grond aan waar daadwerkelijk het gebouw staat. Dus niet opeens een halve kilometer verderop. Vind ik veel beter. Nice Herman head. But yeah, maybe you don't like it here at that position. You can just Click on the demolish button Then and just sell sell it, it. basically. Tof minuutje ook Ja. wel. And oh, look at that! This is like a perfect example. You built something, you've poured the concrete, the shed is gone. What are we gonna do now, So, Stefan? yeah, maybe we just seed some grass there. So Wat? it's Dat meen je also niet. the Donatie! Kom maar, Rick. Gozer. Wat doe je? Rick Reinders heeft €30 gedoneerd. Ga je niet, gozer. Dit is... Wat? Ik moet gewoon even nadenken wat er is gebeurd. Gozer, Rick. Wat doe je nou weer, joh? Jemig, joh. Gozer. Dat kan je niet doen. Kan je niet doen. Gewoon freaking €30 gooi je er even tegenaan, die Rick Reinders zie je zo. Laat ook geen berichtje achter. Jemig, gozer. Het is juist. Jemig, joh. Dat is toch niet normaal, joh.
Het is niet normaal. Rick, dankjewel voor je support. Maar dit gaat wel een beetje te ver, hè? Dit gaat eigenlijk wel te ver, hè, Rick. Thanks niet voor je 30 euro donatie. Chat, gooi wat liefde in de chat voor Rick Reinders. Thanks voor je support, Rick. Maar jemig, jongen. Gozer. Ongelooflijk, joh. Het is toch ongelooflijk. Chat, gooi wat liefde in de chat. Gewoon wat hartjes of zo. Het is toch ongekend. Het is toch ongekend. Niet normaal. Niet normaal, joh. Rick, wat vind je hier nou van? Ik ben best wel benieuwd nu naar je reactie. Jee, gozer. Wat een gozer ben je gewoon weer. Het is toch ongekend. Thanks voor je support, Rick. Jemig, joh. Ben ik de enige die telkens op het witte driehoekje duwt. Ik kan je wel begrijpen, ja. Ja, nee, ik snap je wel, ja. Thanks, Rick. Het wordt zeker gewaardeerd. Het is niet normaal wat je doet, gozer. Patatje ook al. Het is ongekend gewoon met deze twee gozers. Het is ongekend. Het is ongekend. Ja, dankjewel, Rick. Thanks. We gaan gauw verder. Great thing about the new construction screen is that we got everything in place. Yeah. So you don't need to change the screen to just go to the painting or to the sculpting mode. We've had the landscaping feature before in FS19, but now it's basically directly Ik vind het placed verven in within de game ook the wel build beter. mode Moet je menu, kijken just hoe het eruit because ziet, it makes sense to have it there, of course. Yeah. So we can just here put some Nou, of je grass kunt er gras there. op zetten. Het is maar dat je Then wat je fijn We got vindt. rid of the concrete. And we can also just put some grass here. Exactly. Paint some grass there. The prices are Hoe not makkelijk final, het of gewoon course. gaat. Gewoon. Yeah. Easy. These are for demonstration purposes. We can also use, we have trees now as well in the game. En volgens mij in 19 zag je je eigen popje nooit staan, dacht ik zo. Ik kan het mis hebben, maar volgens mij was je popje altijd weg. En nu is het gewoon wel weer, nu zie je hem gewoon staan. Dat is tof. Ik vind dat je het dik verdiend hebt, dus ik wilde even wat terug doen voor je. Gozer, dit is niet... Ja, dit gaat eigenlijk gewoon te ver. Ik vind dit te ver gaan. So, ja. If you want to thanks for your like support. plant some of these, that's bomen. possible. Ja, joh. so just decorate it here a bit more so that it looks more beautiful. Kijk wel gewoon there's goed. also the power line. Yeah. That's maybe not, Voor de power the best line way heen. to place that. That's a safety hazard. That's how I Bomen in see de fik, maakt niet uit. But you can also Nee, joh. just paint plants. So small bushes or grass. Hele kleine bosjes. Yeah. Yeah, and as always, if you Maar wat is have dit? any questions regarding Dacht je the dat ook, build chat? mode, Was die met there's een going to boom be te a stammen of zo? Q&A always after our presentation, so you'll be able to get those in then. Yeah, in de I mean, boom, is there ja. anything else we want to show regarding the build mode? I remember, for example, that now Ik heb when gekocht, you hebben ze 220. when you Lekker press bezig, escape, hoor. basically to Netjes. go back to your character, something that was very Moet alleen nog important even wachten op 22 november. for us, because we noticed it while testing, is that wherever you're currently Ook in de the deel waar ik world, met team mag niet that's van where mij, the dus build dat moet mode je ook niet should doen. pop Gewoon up. lekker bij Yeah. jou. And also, Ik vind het leuk dat je so you erbij kind bent. of know, that's why the minimap is in there actually, so you know that even while moving around in this build map menu with this new camera view, you're going to be somewhere completely different, but to find your way back to where you are and everything, to keep an overview of where you are in the world, that's why all of this stuff is there. So it was important for us to have Kijk, the player krijg je de not- classpack als je via PlayStation Store pre-ordert? Ik heb geen idee eerlijk gezegd. Ik heb zelf geen PlayStation, maar wellicht kun je dat checken in ieder geval. Het zal er in ieder geval wel bij moeten staan als je het erbij gaat krijgen. Ik weet niet of je het erbij krijgt eerlijk gezegd. Het lijkt me van wel. Nicely on the map. So yeah, what else can we show? We also have the sculpting here. Yeah. So we can Exactly. also change the terrain here. Yeah, just like before, you can use your mouse or Yeah. also with a gamepad to basically use it as a brush Yeah. and create the terrain and shape the world as you
you see fit, Yeah. basically. Yeah, so the controls are really easy here. So if you just sculpt it here a bit, you can just click with the mouse on Stunberg. painting and then Nee, paint nee, it nee, like nee, you nee. want. Daar gaan we So niet it's doen, hè? really a lot more easier than Ja, Nou, before. het ding is wel, met farming, de John Deere Gator zit straks standaard in game. Dus de kleine buggy komt terug. Intuitive. It's all in one Yeah. place and it makes switching. Exactly. You can. It's much easier now to spend hours in this one Yeah. menu and Yeah. change the map as Yeah. you want to. All right, I think that's all we want to show for now. Yeah. And yeah, as we said before, any questions can be answered now shortly in our Q&A, and we'll see what's next on We the gaan program. richting de then. audio van Thank de you game, again, jongens. Stefan, for En je being zult here. zien, het is echt And, zoveel malen beter. I have another appointment, so I'm gonna be heading out, making my way already, and gonna say goodbye. Bye. Talk about building up excitement. Our next topic to discuss are the new crops in Farming Simulator 22. Crops are always an exciting addition because not only do they often also come with new vehicles and tools, some of them are also very specific to certain regions in the world. As a De kid, giveaway werkt niet, chat. I've seen a voordat lot je of denkt, combine ik ga het harvesters around the proberen. village I grew up at, Was but alleen not a tijdens single farmen. grape harvester. I'm sure for some of you, they are very common sight. And now you will also get to play Is with dit them dan in CEO van Farming Giant Simulator HaaDeeGames? 22. Ik denk het wel, We ja. have asked Kenny to denk tell het you more oprecht about wel. grapes, weet het olives, niet zeker, and hoor. sorghum. I can't find him at the Dat office lijkt me though. wel, want die man komt altijd naar does- voren overal. Do you know where Kenny is? Should I call him? Sorry, take a while. Even bellen, joh. Kenny. Ah, hij is natuurlijk weer buiten, New hè? crops in Natuurlijk. Farming Simulator 22. Sorghum, grapes, and olives. But what makes these new crops so special? Hi, I'm Ken Burgess, the QA lead over at Giant Software, and today we're going to talk a little bit about the new crop types coming to Farming Simulator 22. Ik and dacht dat we how eerst we naar de audio brought them gingen, into maar the we gaan game. blijkbaar eerst over de kop We have praten. 3 distinct new crop types for Farming Simulator 22. Sorghum, which is a new grain type, and of Kun je course, dus voeren aan je grapes dieren? and olives. These grapes and olive vines can be then placed with our new build mode into the game. Wat So lijkt... you'll be able to place them in these beautiful rows and then use new machinery and equipment to take care of them and harvest them. We chose these 3 different crop types specifically because, first of all, sorghum is very popular among our US-based players and very big in general in American agriculture. And grapes and olives, on the other hand, they bring something completely new to the game in the way that they're handled and harvested. Over dit gesproken te hebben. Het is trouwens een nieuwe merk wat achterop zit. En deze trekker is een nieuw merk. Ik dacht eerst dat het Nieuw-Holland was. Maar het is in ieder geval niet Nieuw-Holland, zover ik weet. Weet jij wat voor merk het is? Laat het me vooral weten, want ik zou het eerlijk gezegd niet weten. It's just something that we're not used to in previous parts of the Farming Simulator series entries. Also, they tie in Of wel very Nieuw-Holland, great maar with ik our denk het new niet. production Denk het chain niet. system. Nieuw merk aan Bringing trailer. new crop De types into the T7 game is is weer terug in always a real farming. challenge, Altijd especially with eigenlijk wel. something such complex like grapes and olives. We had to think about how are we going to implement these vines and a system behind it. New crop types Ook need dit ding hier, Zojuist Manitou. Natuurlijk hadden we al Manitou in Farming 19, wat erg tof is. Alleen dit is dan weer een iets nieuwer model dat we gaan krijgen in Farming 22. new gameplay experiences, new kind of scripts we have to come up with, and also, especially the whole vine system was we had to think about how are we going to be Misschien een Landini enabled to- AD. Is Landini blauw? Ik heb geen idee eigenlijk wat voor merk het is. Maar ik geloof je meteen. Het zou best wel eens kunnen, ja. player to place them in the game. 2020 And this editie was zou actually a kunnen. very Oké, big ik weet niet inspiration welke behind the versie al. whole build mode as we currently have it in FS22, where you're able to place buildings, place vines, and more. Grapes and olives, the whole Dit is zo handling vet dat je het gewoon process, zo the los moet harvesting, plaatsen, joh. and the machinery used, it's all a very new exciting gameplay aspect of Farming Simulator 22. Our vines in game have their own collision, so you will have to drive to them with a harvester and manually navigate vet, dit wil it ik zo across graag these doen op dag vines. 1, It'll joh. then shake off Kijk dan, the joh. olives and grapes, which you can then of course use to further process them or sell them directly. Nieuwe And kleren you ook can use trouwens. specialized sprayers that drive along these vines Ja, die to animaties protect ook gewoon. or also fertilize. Volgens mij was dit een fan-tracker, dacht ik zo. Volgens mij wel. Ook hebben we hier nog een merk Hardy. Dat komt volgens mij wel weer terug. Zat volgens mij wel in 19 of
In ieder geval eerdere versies sowieso wel, denk ik. Maar dit is dus iets om je dingetjes te besproeien. Your vines, of course. As you can see, the width between these vines is about 1 meter to 1 meter 50, and you will be using specialized cultivators that dig along this area. That just helps generally to loosen up the soil so these plants get more water and can grow better. For grapes in particular, if you want them to grow back again once you've done harvesting your first batch, you will have to cut back these leaves right here. And then in the next year, since you don't have to like place the vines again or anything, they will just grow back naturally afterwards. Even kijken, kan je op Discord wel een foto sturen? Ja, dat is prima. Stuur maar in eventueel farming. Of ja, dat is dan real life. Hè. Doe dan maar in voertuigspotting. Dat zou ik tof vinden. Ik ben best wel benieuwd. You might be asking, what can you do with all these new crop types? Well, let's start with olives, for example. Olives you can use to either sell them directly at like a supermarket or a similar one of our new selling stations, or you can bring it to an oil mill if it belongs to you and process it further into olive oil. Olijfolie. Then of course we have our grapes. Nieuw Grapes can be either refined to grape juice, Jijns gaat which snel is doorheen, maar alles perfectly is zo suitable wat for nieuw. all ages. Or you can further process them into raisins and then bring them to the cereal factory, for example. That will then continue producing them further. And of course with sorghum. Sorghum is mostly handled similar to other grain types in the game. So you can sell it at different selling stations. You can use it to feed your animals, such as horses and pigs. Or you can use it to bring it to the flour mill, which then in turn can be redistributed. Dat meen je niet! Donatie! Rick Reinders heeft €5 gedoneerd. Ja, ik denk dat ik niks meer hoef te zeggen. Nee, dat hoef je ook niet, nee. Rick, wat doe je nou weer? Er komt echt een dag dat ik je gewoon ga bannen op de donatielijst, ja? Dan kan je gewoon niet meer doneren. Ik vind dat eigenlijk nog wel een goede optie ook. Oprecht gewoon. Hou je geld lekker bij je, Rick. Ik waardeer je support. Thanks daarvoor trouwens. Begrijp me niet verkeerd in ieder geval. Hij zegt, ja, ik denk dat ik niks meer hoef te zeggen. Ik denk dat mensen in de chat ook wel denken, Rick, doe nou niet. Hou het nou bij je. En thanks voor je support, Rick. Maar hou het nu gewoon lekker bij je. Anders ga ik je gewoon echt blokkeren van de donatieding, hoor. Mag je gewoon niet meer doneren. Chat, gooi wat liefde in de chat voor Rick Reinders. Dankjewel, man. Thanks voor je support. Thanks. Het zal me inhouden, zegt hij. Dat is maar goed ook, Rick. Dat is maar goed ook. We gaan weer over verder, chat. To the bakery, for example, to produce bread or cake, which then can be sold for much more gains. So to implement these new vines and also the machinery, we worked very closely with New Holland. That both helped us out tremendously with references for the new machines. They also played a very important advisory role in getting these vines and their design just right, so we can present it to you in a very good way in the final game. Wat hij dus eigenlijk heeft gezegd is dat Nieuw-Holland heeft geholpen om in ieder geval de druiven zo goed mogelijk eruit te laten zien, zoals het ook in real life is. En wat er meer bij komt kijken in ieder geval. Dus dat is echt tof dat Nieuw-Holland gewoon geholpen heeft daarmee. Of course, modding is a very important aspect for all of us here at Giants and also the farming simulator community as a whole. Ja, mods kun je gebruiken voor mods. Er zijn er 3 standaard in Farming 22. And how they're placeable and how they all work in the game. Je hebt in ieder geval de map Elm Creek. Dat is een compleet nieuwe map die je gaat krijgen in Farming 22. En je hebt de andere map. Ik kan er niet opkomen. Dat is van de... ik weet de DLC niet meer. Een Farming 19 DLC, daar kwam de map bij. Hoe heet die map nou, chat? Iemand die het weet toevallig? In ieder geval, die map ga je nog terugkrijgen in Farming 22. Alleen die map zal in ieder geval iets omgebouwd zijn dat het niet alleen maar gaat om gras eigenlijk. De Alpine DLC, ja, dat is hem inderdaad. Thanks, Gamer. Klopt, dus daar zit een map bij, die ga je ook terugkeren in Farming 22. Maar dan verbeterd en meer velden, zodat je ook andere dingen kunt doen in die map. We always kept modders in mind. So once the game launches, if you have an idea for a similar fruit er zitten 2 standaard mappen in de game, jongens. De ene map is Elm Creek, andere weten we nog niet. Dat komt later nog naar buiten. Into the game easily as well.
As you might know, we now have seasons implemented directly into the game. Seasons, So, oh ja for the zeker. first time ever in Farming Simulator 22, Het toffe is met Seasons, dat had je ook al in de mod in Farming 19, even te benadrukken. Je kunt de Farming 19 mod Seasons totaal niet vergelijken met Farming 22, wat standaard in game zit. Hier heb je in ieder geval een minuutje, zodat je in ieder geval kunt zien wanneer je dus in het groen de dingetjes moet planten. En in het oranje, dan kan je de dingen oogsten. Dat moet je wel bijhouden als je Seasons speelt. Als je dat niet doet, of je bent net te laat, dan gaan je gewassen gewoon kapot eigenlijk. you will have this kind of seasonal growth calendar. And you will always have to be on the watch on when to plant and when to harvest your fruits, such as grapes, olives, sorghum, and of course all other crops in the game. This is optional, of course. You can turn it off. Dat is de But naam if you inderdaad. play Thanks, with Sven. it turned on, Dankjewel. always be sure to Oeps, ja, keep an dat is eye hem on your ook, ja. grapes. So, grapes, olives, or sorghum? What are you most looking forward to? You will Ja, be chat, able to wat vinden jullie leuker? De druiven, de olijven of sorghum? Dat kan natuurlijk ook. Laat weten wat jij het liefste zal doen. Ik zelf persoonlijk ga voor de druiven. harvest these new crops in Farming Simulator 22, launching worldwide on November 22nd this year. Digital and retail box pre-orders are possible now, and if you do, you will also get the amazing Class Saddle Track Pack as a pre-order bonus. Voor alle mensen die Farming 22 nog niet gepre-orderd hebben en dat graag willen doen, check uit op Placeable Giants, check het linkje. Als je het pre-ordert, voor 22 november krijg je dus deze pack er gratis bij. Hoe tof is dat? Dat wil je toch gewoon? Koop het nu, chat. Ik heb hem sowieso ook, zo vet. Erg nice, de Klaaspack. Ook volgens mij de grootste pre-order bonus die we ooit hebben gekregen in Farming. Yo, later hem hier, Mattie. It is important for us to get your feedback. Our Farming Simulator ambassadors help us to gather opinions and ideas from all across the world. Get in touch with our community team if you want to know who is the ambassador in your region, or maybe you even want to become a part of the network. Let me introduce you to one of them. Dus gaan ze even over de dingetjes praten, ambassadors, de andere content creators. You're going to hear many Laten we over de sound even gaan kijken, chat. changes in the vehicle engine sound to reflect these various situations. The first addition to the new engine sounds is that the vehicle engine recordings and the vehicle exhaust recordings are now processed independently. This means that there's a much more realistic bass response as the RPM level increases. The vehicles Dus now je meer have a in de much tour more gaat, accurate is het geluid sonic ook heftiger, representation wat ook in of real life weight is. and size. The main new feature of the engine audio system is the implementation of dynamic load processing, which simulates the sound of an engine that has various Kijk eens of die bang resistances is, and die man. loads Nee, applied joh. to it. The first step in creating a realistic engine sound was to analyze the sounds of tractors that we have personally recorded. We compared the sound of the exhaust in two different states, offload and onload. Where offload is when the vehicle is stationary and the engine has no major resistance, and onload where the engine has a large amount of resistance, such as whilst pulling a cultivator to cultivate a field. By analysing these two exhaust recordings, we could then isolate the difference in frequency content, or in simple terms, we could take the exact frequencies that make a normal engine sound like an engine under load. Once we had these specific frequencies, we sent the values to our programmer who created an EQ profile within our engine tool. This EQ profile is essentially just an audio process that changes the frequency spectrum of a sound. So, by applying the EQ profile to a normal exhaust recording, we can simulate an exhaust under a large load. But to make the engine load sound more dynamic, within the tool we have defined how much of the EQ profile or how little that can be used, depending on the load of the vehicle within game. At higher loads, whilst going up a steep hill for example, we use the maximum EQ profile, whereas with no vehicle load, no EQ is applied. The load points in between these min and max values are tuned to ensure that the engine sound has sensitivity towards varying loads. Ik hoop het in ieder geval During wel the kunnen, anders analysis dat of is niet wat tractor engines, we also noticed other sonic changes that can occur when load is applied.
one of which is volume oscillation, Hi Ryan, especially goedenavond. when operating at higher RPMs and under a high load. The volume of an exhaust quickly moves up and down, giving it a spluttering effect. Dat is That wel sounds erg really tof, hoor. cool. This is also simulated vet. within the new audio tool via a low frequency oscillator that is synced to the RPM of the engine. Finally, we have added some distortion that is directly linked to the load parameters. This adds some nice sounding aggression to the vehicle. Van de audio, oh, zo goed. Hopefully you can see how the vehicles in Farming Simulator 22 Hey, will have a Ram, lot of welkom. character and life in their sound design. Let's take a listen to some examples in-game. Driving on a flat surface, we can hear the initial load of the engine because it has to use a lot of power to propel the vehicle forward. However, at maximum velocity and with the increased forward momentum, the engine has less resistance, so you hear very little load sound and much more of the transmission sound. As we drive ik kijk over echt gewoon uneven uit naar de terrain, sound we can straks hear in de the game. tone of the engine Zo gaaf. constantly shift Je ziet hier as gewoon it auto's adapts to rijden the in de various lucht. changes in load. Nice. When using a vehicle in a high load situation, the audio processing will moet have a hij meer much more trekken. dramatic effect on the engine sound. The application of maximum load EQ, bass enhancement and distortion all contribute to a more strained and aggressive engine tone. Furthermore, we also have some other sound improvements related to the vehicles in Farming Simulator realistisch, hoor. 22. We have implemented a number of details Kijk, related weet je, specific. het Farming 22 is een leuke game, maar er is toch maar één kritiekpunt die ik eigenlijk wel wil uiten naar Giant. En tijdens het livestreamen vanuit Giant zelf waren heel veel mensen in de chat best wel teleurgesteld hierin. Snap ik. Je hebt regen in Farming 22. Is erg tof. De ruitenwissers maken tevens ook geluid. Dus je hoort ze letterlijk over het glas heen schrapen, om het zo maar te noemen. Nadeeltje is wel dat in Natuurlijk hebben we al sinds 2013 regen op glas. Dus dat je gewoon letterlijk de regendruppels op de glas ziet staan. En dat als er ruitenwissers komen, dat het dan weggevaagd wordt als het ware. Helaas is dat niet het geval in Farming 22. Ik vind het oprecht gewoon erg jammer. De game is zoveel malen verbeterd. En dan heb je gewoon geen water op de ruiten. Gewoon, waarom niet Giants? Het is wel een beetje jammer. Dit is een beetje jammer. Specifically to the indoor vehicle perspective, making this perspective much more immersive. Windscreen wiper sounds have been implemented into the new system with accurate spatial information. So, if you are using the indoor vehicle perspective and the vehicle has wipers on the front, side and back of the cabin, you will actually hear the sounds coming from those exact locations. For all Nou, het is vehicles wel that weer have tof. manual Jammer dat ze alleen transmission, geen water we've op de ruit also hebben. added gear shift sounds. Ja, bij Natuurlijk was dat heel snel, ja. Klopt. For vintage vehicles, we have also added custom filtering and volume adjustments for the audio within the cabin to simulate old cabin technology. Compared with modern vehicles that are featured in the game, the sound within the cabin of a vintage vehicle is less filtered and brighter. Logisch ook wel, ja. To summarize, we've developed Dus je hebt in ieder geval wel in-game volume in je trekker bijvoorbeeld. Is wel anders dan als je een oude trekker gebruikt en een hele nieuwe. Dat is logisch, heb je in real life heb je dat ook. Als je met een hele oude wagen over de weg gaat rijden of met een gloednieuwe auto. Je hoort echt wel het verschil in audio ook wel van de motor bijvoorbeeld. completely new audio engine tool, which gives the vehicles a real sense of personality and dynamism. We have a new animation system whereby we can accurately synchronize sounds with the unique animations of the attachments. Finally, we've added some indoor vehicle perspective details, such as windscreen wiper, seat suspension, and gear change sounds. When we consider that each of these individual elements will be in a constant state of change, all whilst working together in unison,
we can say with confidence that the vehicle sound design for Farming Simulator 22 is the most ambitious and realistic in the series so far. Thank you, Christian. That was Het is wel tof in ieder geval dat ze die audio hebben verbeterd. Ook zie je hier een opmerking bij komen trekken. Ze hebben ook kentekens, dat is zeker waar. Dat zagen we eigenlijk al vanaf de allereerste release als het ware. Als wat naar buiten kwam vanuit Giants. Je kunt dus straks in Farming 22 in ieder geval, laat ik het zo zeggen, bijna alle voertuigen in Farming 22 hebben kentekens. Niet alle voertuigen in de game hebben kentekens straks, maar over het algemeen wel de meeste. En het leuke is ook nog met Farming 22, de kentekens die op de trekker zitten bijvoorbeeld, of andere voertuigen. Je kunt zelf iets op die kentekens schrijven. Wel heeft Giants ervoor gezorgd. Ja, en dat is gewoon een beetje jammer, want er zijn nou eenmaal dat soort mensen die dat graag allemaal willen kloten in een game. Die willen graag scheldwoorden op erop zetten of wat dan ook. Giants heeft ervoor gezorgd dat dat niet mogelijk is. Dus het kan dan bijvoorbeeld wel zijn dat het bijvoorbeeld in het Engels een scheldwoord is, maar in Nederlands bijvoorbeeld helemaal niet. En dan kunnen wij het ook niet gebruiken, want dan kan het overkomen als een nog scheldwoord in een andere taal. Dus dat is wel weer erg tof, vind ik aan de ene kant. Giants gaf zelf ook al aan, jammer dat dit soort mensen ook de game spelen. Dat ze het moeten verkloten voor de andere mensen. Ik ben wel blij dat ze die in ieder geval geblokt hebben. Alle scheldwoorden, als wat zij vinden dat slecht is, is gewoon geblokt en kan je dus niet gebruiken op kentekens. Ik ben erg blij dat ze dat gedaan hebben oprecht. Ik vind het een goed iets dat ze wat ze doen. Nogmaals, het is jammer dat dat soort mensen zijn. Maar dat heb je gewoon, dat zijn Giants ook. Ze vinden dat jammer, maar je moet er wat tegen doen, hè. Dus dan maar zo. Nou, mod 1 incoming, aangepaste kentekens. Er zal altijd, zover ik weet, een blok op staan, zoals Giant zelf had vermeld. Dus hoe dat precies zal zijn, dat komen we in ieder geval nog later achter. Ja, daar komen we nog later achter, joh. Super interesting, but Niels has even more to show us. Hi, I'm Nels, one of the audio dudes here at Giant Software. At the moment, I'm mainly working on the sounds for the attachments, meaning the animation sounds for machinery such as grubbers, sowers, trailers, and so on. Today, I'm pleased to be able to show you a little of the new audio attachment system and the options it offers us. In the real world, dumping, retracting, or tilting a trailer creates a huge range. Het is wel echt tof hoor, dat je gewoon letterlijk de trailers hoort omhoog gaan en dat je het metaal hoort kletteren als het dicht gaat. Je zult het hier wel zien. Of different sounds, such as when a trailer's tailgate opens. Eine Heckklappe die sich öffnet beim Trailer oder or various hydraulic sounds, or what we call the metal impact sounds of metal hitting metal. For us to be able to design these sounds later as realistically as possible, we visited lots of farmers in the area and further afield, so that we have reference recordings that let us know what each attachment sounds like. These reference sounds later serve us as templates for designing the sounds as realistically and authentically as possible. For FS22, our programmers have built us a really cool tool that allows us to trigger multiple sounds at any point during the animation. That's why we've designed a lot of individual sounds that, when played together, create a completely new sound. With the new audio tool, we can essentially decide which sound should play at which time during an animation. Multiple timelines are displayed for us for each attachment, one per animation to be precise, and the timeline corresponds to the duration of that animation. So when we start an animation, a green line moves along the timeline. We can then use coding to select a point in time on this timeline, and set which sound should play. For example, when starting a trailer's dumping animation, you hear the tailgates opening, the different metal impact sounds of metal hitting metal, and finally the hydraulic sound of the cylinder. Zo vet. Je hoort het ook gewoon een soort van schudden als het ware. Ik vind het echt realistisch gewoon.
In order to be able to trigger the different sounds for extending or retracting a trailer, the coding allows us to effectively enter a direction, meaning that if the green line is moving from left to right in the positive direction, we can select one or more sounds that should play. And if the green line moves in the negative direction, meaning from right to left, a different sound should play. For example, when retracting the trailer, we hear what we call cylinder punches. These are sounds that the cylinder's smaller piston, which comprises several components, makes when it meets the next larger in size. To put it simply, the new audio attachment system means that each attachment will have its own individual sound for each animation. We hope you like the new feature as much as we do. But that's not all. We have another feature for you that makes the driver cabin sounds more realistic and detailed. Okay. Oh. When you're driving a tractor or another vehicle, the engine isn't the only thing you hear. You also hear the rattling or shaking of different objects in the cabin, such as the seat, which is constantly moving, or the gear shift, which gently swings to the left and right when driving. In order to imitate these sounds, we've recorded a range of reference sounds in several cabins, and then later used them to design a loop that dynamically changes depending on the terrain you're driving over. Depending on the steering and unevenness of the terrain, the loop sounds more intense or weaker. It's pitched higher or lower, becomes louder, quieter, or even completely silent when driving over smooth terrain. In general terms, you can say that the more uneven the terrain is, the wilder the cabin sounds become. That's it from us audio dudes. Back to Martin. Nu er in ieder geval meer informatie is gedeeld vanuit Giant Software. Waar kijk jij het meest naar uit in Farming 22? We weten nu in ieder geval al best wel veel informatie over de game. Je hebt net al wat layouts kunnen zien. De audio is vernieuwd en nog heel wat andere dingen. Laat weten wat jij het leukste vindt in Farming 22 tot nu toe in ieder geval. Van wat we weten. Er komt natuurlijk nog veel meer aan. Thank you, Niels. I'm sure you still have a lot of questions. Geen bugs. And I'd like to remind you again that you can always join the official Farming Simulator Discord server and chat with us there. We will be there during and after the show to chat with you. And now it's time for another Q&A session. Goed, die gingen ze volgens mij, ja, inderdaad nog wat Q&A-vragen beantwoorden. Daarna was er nog een real-life baalstacking dingetjes. Daar gaat het over de tournaments vanuit Giants in ieder geval zelf. Ik denk dat we in ieder geval best wel wat, hebben laten zien vanuit Giants zelf. Maar er is natuurlijk nog veel meer. Dit is niet alles. Ze hebben nog wat Q&A-vragen gedaan en dat soort dingen. Mocht je nou denken van, nee, ik wil dat weer erg graag zien. Laat het me vooral weten. Wellicht dat we gewoon anders volgende week of deze week, later deze week nog een keertje erop terug kunnen kijken. En dat we daarna Farming gaan spelen. Dat we eerst nog wat Q&A-vragen gaan bekijken. Dus mocht je dat leuk vinden, laat me vooral weten in ieder geval. Hoop dat je de G29 makkelijk kan instellen. Farming heeft in ieder geval aangegeven, of Giants eigenlijk, dat ze proberen elk stuur eigenlijk wel te fixen in de game. Dus dat je ook gewoon in de G29 kunt instellen. Ja, dus dat is wel erg lijp natuurlijk. Kijk, de eerste brandweermods. Juist. Ik zie in ieder geval hier zo het schakelen. Okay. Nieuwe sub! Welkom bij HaaDeeGames. Ongelooflijk. Rick Reiners 1 geeft een sub aan Phoenix 214. Het blijft ongekend met je, Rick. Ongelooflijk, Rick. Hij geeft even een subgiftje weg aan Phoenix. Voor Phoenix, connect in ieder geval je Discord met je Twitch-account. Check het daar in ieder geval, je krijgt extra voordelen, dus vergeet dat sowieso niet. En Rick, dank je voor het subgiften. Thanks voor je support. Voor alle kijkers trouwens, al heb je Farming Simulator 22 nog niet gepreorderd, dat kan wel. Check het linkje uit op Lege Giants. Wil je mij ook supporten? Gebruik dan vooral de link en de code HD met hoofdletters H en dan dubbel A en dan D en dubbel E. Dat is de code die je kunt gebruiken daarvoor. Ik zou het super tof vinden als je die wilt gebruiken om Farming Simulator 22 te pre-orderen. Dat is eigenlijk. Ja, ik vond het wel tof, eerlijk gezegd. Ze hebben best wel veel laten zien. Er zijn ook nog wat Q&A vragen gesteld vanuit de community en daar hebben ze antwoord op gegeven. Dat is echt
best wel een stuk. Ik denk dat het ongeveer ook nog een uur is, eerlijk gezegd. Misschien 3 kwartier, zoiets. Dus mocht je dat dan graag een keertje willen zien, je kan het altijd aangeven. En wellicht dat we dan deze week of volgende week er even een kijkje naar nemen. Laat me vooral wat weten, zou ik zeggen. We gaan het zo zien. Zolang in de stond kan rijden, vind ik het best. Ja, wordt een beetje lastig, denk ik. Ik weet niet wat je daarmee bedoelt, maar in ieder geval, je kunt in ieder geval besten. Dat is wat je kunt doen. Juist. En anders kan je ook altijd misschien voor real life iets kijken. Gewoon lekker in de stront rollenbollen, wie weet. Als je het leuk vindt, waarom niet? Waarom niet? FS 19 zei dat nou echt? De game moet weg? Ja, ik bedoel FS 22. Dat sowieso. Goed chat, ik vond het wel weer leuk, denk ik. We hebben best wel veel informatie. En persoonlijk kijk ik echt gewoon uit naar Farming 22. In ieder geval 22 november komt de game uit. De hele dag zal ik live zijn met Farming 22. Dat is op een maandag trouwens. En de planning luidt als volgt. Het is nog niet definitief. Maar dat we 7 dagen die gehele week live zijn met Farming 22. Dus dat gaat nog wat beloven in ieder geval. Ik vond het in ieder geval top. We hebben in ieder geval meer informatie gekregen vanuit Giants. Ik hoop in ieder geval dat ik jullie ook wat informatie heb kunnen geven op deze manier. Vanuit Giants natuurlijk, uiteraard. Laat me vooral wat weten wat je ervan vond. Ik kijk echt wel uit naar de Nieuw Holland. Dat de druiven zoiets plukt. HaaDeeGames? Ja, ik ook. Ik ben oprecht ook benieuwd naar de druiven, ja. Ik kijk er oprecht ook wel naar uit. Zeker weten. Ja. Het zag er gewoon ook tof uit, gewoon. Ook gewoon dat je het zelf kunt plaatsen en dat je die Nieuw Holland machines kunt gebruiken. Ik vond het erg tof. Zeker. Zeker. Serieus, door alle video's en streams krijg ik nog meer zin om even steeds in te spelen. Ja, snap ik, snap ik. Ga je zelf spelen HaaDeeGames? Vandaag niet, aangezien Farming niet uit is natuurlijk. Maar nee, 22 november gaan we het uiteraard spelen. Ja, zeker weten. Als Giants partner kan ik dat niet laten liggen, hè. Ik kan dan niet opeens zeggen in november, nou, nieuw game, maar wij gaan 19 spelen. Ja, nee, dat kan niet, hè. Dat kan eigenlijk niet, nee. We gaan eens geld moeten maken, HD. Ja, klopt. Mijn idee is dan ook om in ieder geval gewoon standaard farm te gebruiken en daar gewoon vanuit verder te spelen. Dus ik wil eigenlijk zo min mogelijk mods gebruiken, of eigenlijk gewoon geen mods gebruiken in Farming 22 in het begin in ieder geval. Laten we gewoon eerst de base game even een beetje uitspelen en dan kijken we wel verder, denk ik zo. Het leuke is ook nog, in samenwerking met Nitrado zijn we aan het kijken voor een leuke open server. Dus al zijn de mensen die Farming 19 hebben denken van nou, ik vind het wel leuk om Farming Simulator 19 te spelen met andere kijkers. We gaan er even naar kijken om een open server te kunnen fixen. Dus dat is wel erg tof. Ik heb het in ieder geval in de Discord server gevraagd aan vele kijkers die zeiden allemaal van nou, leuk idee HD, moeten we eigenlijk wel doen. Dus wellicht hopelijk deze week een open farming server waarbij iedereen dan op kan spelen. Dus dat is wel erg tof. Dat is wel erg tof. Ja, ik denk alleen dat het aan de ene kant misschien een bende gaat worden. Maar aan de andere kant moet het ook wel weer leuk worden, denk ik zo. Dus we kunnen het altijd even aankijken natuurlijk. Dat sowieso. Goed, heb je nog iets te melden? Niet zozeer denk ik over Giants eerlijk gezegd. Ja, mocht je het willen kopen, Farming 22. Gebruik de code HaaD, zou ik super tof vinden. Check de linkjes uit het Giants. Zou ik tof vinden in ieder geval. Ik hoop echt voor Giants dat ze geen bugs hebben bij de release. Zou hun naam goed doen. Ik hoop het ook, Phoenix. Ik hoop in ieder geval dat er geen fouten in de game zullen zitten. En als die er wel in zitten, ja, dat zou erg zonde zijn. En dan ben ik oprecht gewoon teleurgesteld in Giants voor de zoveelste keer. Waarom? Dat kan ik je meteen uitleggen. We hadden natuurlijk Farming 19. Dat was als titel zijnde Farm Like Never Before. Super hype natuurlijk. Zag er super dik uit. Nieuwe graphics. Alles erop en eraan. De allereerste dag dat het uitkwam. Je raadt het al. De game was echt gigantisch verneukt gewoon. De ene na de andere fout. Ik zelf was die dag ook live 8 uur lang volgens mij. Ik kon mijn stuur niet eens gebruiken. Ik had balen bugs. Ik had nog meer andere fouten. Ik kon niet eens lopen in de game. Het was te slecht voor woorden gewoon. Oprecht. Andere kant heeft Farming wel de naam nagedaan met Farm Like Never Before. Dat was het inderdaad ook op dag 1. Dus laten we hopen dat in ieder geval Farming 22 een game zal zijn zonder fouten. En als er fouten zitten, dan is het voor mij nog in ieder geval niet echt een probleem. Maar fix het dan wel zo snel mogelijk. Ga dan niet net als in Farming 19 6 maanden wachten voor een fix. Dat kan je niet doen. Dat is gewoon, nee, dat kan niet. Dat kan gewoon niet. Ik hoop in ieder geval dat ze dat beter fixen in ieder geval. Dus ja, laten we daar in ieder geval op afwachten in ieder geval.
Voordat we de stream afsluiten wil ik nog een aantal mensen bedanken. Dit is echt ongekend. Miermatti kwam in het begin van de livestream met de 10e maand aan sub op Twitch. Thanks Miermatti, thanks voor je support. Wordt zeer zeker gewaardeerd. En al 10 maanden, dat is al bijna een jaartje man. Jemig joh aan de support, dankjewel. Thanks daarvoor in ieder geval. Tyler kwam ook nog langs met de 250 bits. Thanks voor je bits donatie Tylo. Wordt ook zeker gewaardeerd. Thanks voor je support. Ook Patatje kwam met ongekende donaties. Het is ongekend. Hij kwam eerst met 15 euro, vervolgens met 2 euro. Kwam helaas niet in beeld, ik weet niet waarom. En toen kwam hij met de 18 euro. Het is, ja, dat is een beetje ongekend eigenlijk. Hè, Patatje, thanks voor je vele support, man. Dankjewel voor je donaties in ieder geval. Hetzelfde geldt voor Rick Reijns. Gooit even 30 euro, vervolgens 5 euro en nog eens een subgift. Kan niet, hè? Thanks voor je support, Rick. Wordt ook uiteraard zeker gewaardeerd. Thanks voor jullie support, chat. Ik vond het leuk. Ik hoop jullie in ieder geval iets meer informatie kunnen vermelden over FS 22. En mocht je nou op de hoogte willen blijven van alle Farming 22 nieuwtjes, check in ieder geval de video's op mijn YouTube kanaal. Want als jij een partner heb ik het voordeel dat ik het nieuws eerder krijg in mijn mailbox dan dat iedereen het kan zien. Maar in ieder geval, check in ieder geval de video's op mijn YouTube kanaal. Ik maak er video's over de nieuwe dingetjes die we gaan krijgen in Farming 22. Dus check dat sowieso, chat. Zou ik super tof vinden in ieder geval. Ik wil jullie allemaal eigenlijk een hele fijne avond wensen. Thanks allemaal voor het kijken. Ik vond het op zich wel leuk om deze keer op deze manier live te gaan. Wat vonden jullie ervan, chat? Laat vooral even wat weten in chat. Zou je dit vaak willen zien dat we gaan reageren op dingetjes? Zo ja, laat het me vooral weten zou ik zeggen. Ik vond het leuk. Ik wens jullie allemaal nog een hele fijne avond. Graag tot de volgende keer weer. En dan zijn we gewoon als het goed is overmorgen weer live met een game. Welke game? Ik heb geen idee. We gaan het zien. Check in ieder geval Discord chat. Fijne avond voor nu. En graag tot de volgende livestream. Later hè. En geniet in ieder geval wat leuke muziekjes. Later. Maybe I was confused, or did you feel it too? In that room it suddenly just felt like it was me and you. Cause I forgot about your friend, what's his name again? I really can't recall a single thing of what he said to me. It was just like waking up from a fever dream. When I found out that you have someone else and that she knows about me. What a waste on such chemistry. But if we could fuck the rules, you would be with me. If I'm not supposed to think about you like this, then universe a bitch, universe a bitch. Cause every single thought leaves your name on my lips. Universe a bitch, universe is a bitch. Wish I could cut myself loose, but I hold on to you. Now I'm in your city, wasting time.